Apple, 3 a.m. Vijf, 4. Waar is het toch? Gasten. Kom maar, we lopen richting hun chin. Ja, ik heb hem! Bam! Dat is 4 nu. Dus je ziet hoe goed dat is. Welk PC is? Koos, gebruik je rietje om te drinken. Je hebt je rietje, je hebt je drankje. Steek hem erin. Steek hem erin. Koos, steek hem erin.
je fucking handen, lul! Lang, hoera, hoera, heilig. Oh nee, wat ik... Oh, what the fuck? What the fuck is game? Oeh, hits. Always beast. Een glaasje bier, dat gaat er altijd in. Een bier, een glaasje bier. Ik heb nog zo'n zin. Wow. Yo, what's up guys? So Tyrion, BBF, Stan Dodeman. De keuze is dus gevallen op Starfield. Ja jongens. Hey, je weet hoeveel liefde ik heb voor Starfield. Ik heb er, dit is inmiddels de 9e stream die we aan Starfield besteden. Super vet natuurlijk. Maar het ding daarmee is ook, ik heb hem nog niet uitgespeeld. Omdat ik echt alle fucking side missies aan het doen ben. En ja, dan krijg je die shit. Maar het wordt nu toch wel even tijd om die shit uit te spelen. Weet je, de kerstvakantie of de decembervakantie, hoe je mijn vakantie ook wil noemen. Ik ben de hele maand december verder vrij. Heb ik gewoon nodig om mijn backlog weg te werken. Om dingen erin te doen die we nog niet afgerond hebben. Een hele goede middag. Kan je even niet horen reclame? Nou jongens, dan heb ik een goede tip voor Tyrion. Ik weet niet of die mij inmiddels kan horen. Maar dan heb ik een goede tip voor Tyrion. Tyrion, ik ben ook live op YouTube in een hoge resolutie, hoge bitrate, zonder reclames. Kijk, en daar is Felix van den Berg bijvoorbeeld live. Daar is Julian ook aanwezig. Geen aftuin. Nee, ik heb de game nog niet. Ik moest een Ubisoft Creators Club account aanmaken. En dat heb ik gedaan. En alleen die is nog niet goedgekeurd. Dus daar moet ik nog heel even op wachten. Maar ik ga nog heel even. Blam18, Dinges, Matthijs de Wijs, PMR en MIJN. De vraag is natuurlijk, wat vond je van de GTA 6 trailer? Ja, het zag er heel lijp uit. Het zag er echt heel lijp uit. Het maakt me niet meer enthousiast voor die game. Ook niet minder. Want, ja, weet je, ik had natuurlijk al verwacht dat het er fantastisch uit zou zien. We weten allemaal hoe Red Dead Redemption 2 eruit ziet. Nou, de volgende overtreffende trap daarvoor. Al zag het eruit als Red Dead Redemption 2, dan zag het er nog steeds mooi uit. Maar ik geloof niet dat die gameplay-wise iets gaat doen waardoor ik hyped ga raken of enthousiast ga worden. Ik hoop dat ik ernaast zit. Ik bedoel, GTA, fucking geniale serie, maar ik kijk er nog niet heel erg naar uit. Laat ik het zo zeggen. Er zijn andere games waar ik veel meer naar uitkijk. En ik ga het vast wel spelen hoor, GTA. Maar het is wat het is. Avatar klinkt weer als de gemiddelde matige Ubisoft game en een goede middag. Ja, ik hoorde dat het een soort van Far Cry is. Dankjewel Definity, dankjewel. Basisvak. Ik hoorde dat het inderdaad Far Cry is met een Avatar sausje. Ik heb alleen heel even, was het nou Jelle of Jasper zien spelen bij ons op de redactie. Jezus, wat ziet die game er fucking vet uit, man. Echt niet normaal. Kijk, Goliath ook in de building. Trouwens dan, ik zie de naam Goliath, dat doet me gelijk even aan iets denken. En Frankie hier ook. Kijk, allemaal liken en subscriben jongens. Je hoort het van Frank. Doe het even. Help me even. Maar inderdaad, Goliath zie ik. En dus dan moet ik denken aan Forza Motorsport. Ik ga deze week heel even een Forza Motorsport race plannen. Een losstaande race. Niet zozeer een league of een competitie. Losstaande race. Ik kan dan wel alvast verklappen op welk circuit die is. Dus ben jij hier aanwezig op de stream? Ja, dan hoor je dat gewoon al gelijk. Het gaat zijn op Silverstone. Silverstone. Hoe zeg je het? Silverstone of Silverstone? Ik zeg meestal Silverstone. Maar daar gaan we dan op racen. En ik denk dat we dat gaan doen in de Porsche 911 of de Mercedes AMG GT3. Maar moet nog heel even kijken. Daar moeten we nog heel even checken. En oefenen inderdaad, zeker weten. Blackdra. Kijk. Dit is echt de liefde, hè. Hoorde ik subscribe. Ja, je hoorde zeker subscribe. Dit is echt de liefde, hè. Blackdra is voor PSV.
Maar subscribe gewoon, ook al ziet hij deze. Ook al ziet hij deze. Maar dan subscribe hij gewoon. En ook alvast gefeliciteerd met het kampioenschap hoor. Daar niet van. En inderdaad, JD, ik zeg het alvast. 120 fps boys. Nou, ik had dus al een tijdje Starfield niet aangeraakt op de PC. Want ik speelde het eigenlijk op de Xbox. Die heb ik gewoon op mijn tv staan namelijk. Dat is lekker makkelijk. Maar 30 fps superkut natuurlijk. En nu ging ik hem gisteren of eergisteren, ik weet niet meer wanneer ik dat in de Discord had gegooid. Maar ik had Starfield weer gespeeld op PC. Er is een nieuwe update voor uitgekomen. Nou, de performance is echt 10 keer beter. Echt 10 keer fucking beter. Het is insane. Ik had echt 120 plus fps op heel veel locaties. Dus ik ben positief verrast. En daardoor heb ik ook weer meer zin in de game natuurlijk om die te gaan spelen. Niet te snel, niet te snel. Jawel, Blackdrag, kom op. Kijk, heel eerlijk. En daarom noemen ze Ajax misschien ook een beetje arrogant. Maar Blackdrag met deze voorsprong, met deze kwaliteit, met deze coach. Je mag wel een beetje bravoure hebben. Hè? Je mag wel een beetje zeggen. Kampioenschap is voor ons, man. Wat er ook gebeurt, hij is van ons. En als het dan misgaat, het lag niet aan je ambitie. We gaan derde worden in de competitie, dat denk ik niet. Ik denk dat we top 5, dat moet wel lukken. Kijk. Waar blijven die motto's dan? Wat bedoel je? Wat bedoel je? Maar waar blijven die mod-tools dan? Bam, 30 maanden. JD, thanks ouwe. Ik denk Ajax, top 5, dat gaat hem echt wel worden. Maar ik zag Blade voor Bullseye al. Vitesse staat onderaan. En ik ben ook echt bang. Dit jaar echt voor het eerst. Ik bedoel, het is vaak genoeg geweest dat Vitesse rekening moest houden met degradatievoetbal en de KKD-divisie. Maar ik denk dat het dit jaar echt zo gaat zijn, man. Dat Vitesse gaat degraderen en dan hebben we wel een groot probleem. Dus hopelijk komt er wat schot in de zaak bij de overname. En dat we nog wat in de winststop kunnen gaan doen. Anders hebben we echt een groot probleem. Is de game echt zo leeg en repetitief als het internet beweert? Nee, het internet... weet je, we leven helaas in een tijdperk waarbij we alleen maar kampen hebben. En als jij niet in het ene kamp bent, dan moet het andere kamp kut zijn. Wat het ook is, het moet kut zijn. Nee, dat is deze game niet. Ik ga niet fucking 9 streams aan een game besteden als het een fucking saaie en repetitieve game is. Zijn er gedeelten in deze game procedurally generated? Ja, absoluut. Zijn er bepaalde basissen die je op verschillende planeten kan vinden? Ja. Maakt dat een kut game? No fucking way. No fucking way. Dus dat. Ik had alleen een ding. Ik ben de laatste dagen ook weer wat Cyberpunk aan het spelen. Maar die heeft ook nog wel aardig wat bugs, man. Ik had echt... ik bedoel, ik vind het een geweldige game. En ik ben er al lang klaar mee. Ik bedoel, ik heb de main game uitgespeeld. 2 keer inmiddels. Ik heb Phantom Liberty uitgespeeld. 1 keer inmiddels. Maar... ik moet toch je heel eerlijk bekennen. Heel veel side missies vooral die ik naar de hand doe. Fucking bugged as fuck. En ik weet niet wat het idee daarvan is. Ik had toch wel verwacht dat het... is dat sinds de nieuwe Phantom Liberty update? Want ik kan me niet voorstellen dat het daarvoor ook al zo slecht was. Ah ja. Nee, ik was zeker niet gestopt met Starfield. Het was gewoon puur off stream. En ik speelde die dan op Xbox. Als ze nou eens quests fixen. Met sommige quests zit ik gewoon vast door bugs. Ja, dat heb ik ook al gehad in Starfield en in Cyberpunk, om heel eerlijk te zijn. En ik heb Skippy ontmoet. Zeker weten. Deze had ik nog niet uitgespeeld, Jan. Nee. Weet je wat? We gaan naar de Gimma toe, jongens. We gaan naar die Gimma toe. Komt-ie. Ja, we hebben gewoon veel te veel. Echt veel te veel games die uitkomen. Die gewoon niet uitgebracht hadden mogen worden. Jedi Survivor is er daar natuurlijk één van. Maar nu ook weer die Batman Trilogy. Het is insane, man. Op Xbox met 30 fps, hoe ging dat? Zelfs met 30 fps af en toe nog wat frame drops. Maar het ziet er wel prima uit op tv, hoor.
Nou, ik had sinds de 1.5 update eigenlijk niks meer echt serieus gehad. Alleen nu tijdens Phantom Liberty wel weer een paar dingen. Dus ik weet niet wat de fuck dat daarvan de reden is. Ik moet wel heel even V-Sync aanzetten, zie ik. Even kijken. Settings. Display. Ik heb volgens mij, dit zijn volgens mij de optimized settings van Digital Foundry. Dus als je denkt, shadow quality low. Ja, dat zegt Digital Foundry. Dus ja. Ik luister gewoon netjes naar Digital Foundry. Zullen we ook game audio aanzetten? Ha, kijk, dat is mooi, hè? Nieuwe standaarden? Als een nieuwe standaarden voor wat? Qua gameplay valt er genoeg aan te merken op dingen. Hé, waar de fuck moet ik heen? Oh, hier, gewoon buiten. Nou, maar ik weet niet of jullie een beetje de shit... niet te hard game audio hebben. Staat de game audio te hard? Even kijken hoor. Travel the ship. Fast travel the ship. Waarom doet hij dat niet? Oh, you're carrying too much. Nou, oké. In ieder geval geen bug. Dan blijven die stenen hier voor altijd liggen. Hè? Witcher staat ook nog op mijn lijstje om te gaan spelen. Ik denk dat ik daar ook nog wel deze maand aan toe kom. Maar we gaan meemaken. Maar echt die Batman Arkham City game die had nooit uitgebracht mogen worden, man. Het is een beetje warm te houden in Arnhem. Soterium. Ik heb net een foto geplaatst in Discord. En op die foto kan je zien dat het 25 graden op dit moment bij mij binnen is. Ik heb al mijn ramen op het zuiden staan. En dat zorgt er gewoon voor dat wanneer de zon schijnt, en vandaag scheen de zon, dat hij gewoon enorm aan het verwarmen is. Oh shit, we hebben een pirate? What the fuck is dit? Fuck with me, dan krijg je deze shit, hè. Al weet ik niet of we het gaan halen, hoor. Ik ben wel aardig damaged. Ah, deze gaat weer redelijk vlot eraan. Er is nou nog eentje. Wat? Vliegt hij nou vandoor? Godzijdank. Laten we gelijk heel even looten natuurlijk. En die ook heel even looten. Oké, dan gaan we nu naar de volgende missie. Ik heb een high price to pay. En de reden waarom ik dit opnieuw doe is omdat ik kreeg een bug bij het installeren van die armadillo of hoe de fuck het ook heet. We moeten naar Sol. Want daar kan je planeet Aarde vinden. Kijk, en op planeet Aarde staat mijn fucking basis. Uiteraard. Even kijken, komt die. Kijk, alleen nu zie je iets wat ik echt heel vervelend vind. En dat is het volgende. Mijn schip staat daar.
Zie je dat? Ik was geland bij de basis. Dit is mijn basis. Leuk hè? Mijn schip staat daar. Maar mijn landingpad staat daar. Waarom de fuck zet hij hem de hele tijd daar neer? Doe ik het nou allemaal voor niks? Kijk, en hier had ik ook... hier begon die bug namelijk. Ik moet namelijk zo'n armor whatever the fuck installeren. En die wil ik hier zetten. Dit lijkt me een hele mooie plek daarvoor, toch? Dit is een hele mooie plek. Hele mooie plek. Oké. Komt-ie. Outpost. Dit is hem. De artillery. Kijk. Hier kan ik hem nergens kwijt. Waarom? Moet hij buiten? Lijkt me toch niet? Want hij kan wel gewoon in je schip, maar... Maar oké. Hier lukt het in ieder geval helemaal niet. Dat kan denk ik iedereen nu wel zien. Hier kunnen we niks ermee. Ik heb het over mijn eigen Discord kanaal. Dus ja, ik kan hem ook buiten. Natuurlijk kan ik hem buiten installeren. Denk ik. Weet ik niet. Maar dat voelt toch een beetje gek. Of ligt het nou aan mij? Dus laten we hier eens proberen. Outpost. Kijk, hier kan ik hem dus wel zetten. Maar is dat gek? Ja, hij staat wel inderdaad waar ik als eerst ben geland. Maar vinden jullie dit ook niet gek? Dat deze shit buiten moet staan? Want dan zet ik hem hier een beetje tussenin. Ik kan hem toch verplaatsen als het moet. Oh, waarom kan er niet binnen? Oké, maar we hebben power nodig. Dus, hoe gaan we build mode? Zo. En dan hebben we power nodig. Windturbines. Kunnen die hier ergens kwijt? Hier. Wacht even, ik moet even van bovenaf. Zo ja. Dat gaat iets beter al. Want ik wil niet dat het fokt met mijn view. Uiteraard. Hier, kijk, dit is mijn slaapkamer. Dus daar moet niet mee gefokt worden. Dan doen we 2 van deze hier. We hebben nu genoeg power in ieder geval. Even kijken. En nu? Volgens mij moest ik dan nu terug naar de lodge. Ja, zie? Terug naar de lodge. Nou, dan gaan we dat fucking doen. Maar wat vinden jullie tot nu toe van mijn basis? Ik weet dat hij is een beetje leeg. Hij kan wat liefde gebruiken. Ik weet ook niet... Kijk, ik ben hier shit aan het refinen. Waar de fuck komt die shit überhaupt erbij? Waar zie ik dat terug? Ik heb allemaal geen idee namelijk. En we zijn overencumbered, dus of niet? Nee. Ik vind wel dat je echt veel te snel moe wordt. Iedere keer. En als je toegang tot mijn Discord wil, gewoon een uitroepteken Discord in de chat. En je krijgt vanzelf de invite link. Is super gezellig. Dat zou ik ook zeggen als het niet mijn Discord was. Laat ik het zo zeggen. Het is de gezelligste Discord, by far, waarin ik actief ben. Ik ben maar in 1 Discord actief, maar toch. Infinity. Dankjewel, dankjewel. Dat zijn we. We moeten hier wel omhoog. Ik had ook gelijk naar de cockpit kunnen gaan, maar... Ah ja. Ah ja. Dan kunnen we hier op de resources stashen. Military screen. Ah, hier. Transfer. We zitten wel dicht op het limiet al, zie je dat?
Resources. Store all fucking resources. We zijn nu klaar voor een tripje, jongens. Trip van je leven. 25 years in the making. 16 times the detail. Zeker weten. Hoe is die polish? Dat is lekker, jongen. Alpha Centauri. Vooral in ultra-wide ziet dit er echt fantastisch uit. 12 times the bugs. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Voor een Bethesda game, zeker na Fallout 76, is deze qua bugs zeer goed te doen. Meer geprobeerd, maar lukt me niet meer? Oh nee, ik heb daar echt geen enkel probleem mee, man. Ik zit echt balsdiep in deze game. Eigenlijk al sinds dat hij uit is. En ik vermaak me er enorm mee. Ja, Fallout 76 was zeker een drama de eerste keer. Dat was niet te doen, zeg. Die heb ik toen ook redelijk snel links laten liggen. Terwijl ik er wel heel veel zin in had. Ja, heb je er wel van geleerd? Nooit meer pre-orderen? Toch merk ik nog wel bij deze stad. Het zijn nog wel wat frame drops, hoor. Het is niet zo solide als dat je zou hopen. Maar het ziet er wel prachtig uit, toch? Het ziet er lijp uit. Ik krijg deze op volgende week de Definitive Edition van Cyberpunk. Ik heb het nog helemaal niet gespeeld, dus... Oh, dude. Dude! Je hebt nog nooit Cyberpunk gespeeld en je gaat nu aan de slag met die fucking Definitive Edition. Nou, dan ga je verwend worden, hoor. Dan ga je echt verwend worden. Ze hebben je niet teleurgesteld. Wel gestuurd dat je bij de PlayStation 5 versie DLC bekomen krijgt. Ja, dat is weird altijd. Bij GTA 6 ben je wel meer geneigd om pre-orderen, toch? Nee? Waarom zou je in godsnaam pre-orderen? Lindo's, leg mij het eens uit. Waarom zou je GTA 6 pre-orderen? Heel eerlijk, ik heb de DLSS mod gedaan. En ik heb nu de DLSS officieel van Nvidia. DLSS, althans van Nvidia. De officiële implementatie, laat ik het zo zeggen. Die ziet er wel echt scherper uit, hoor. Doe nog sens. Dankjewel voor die follow. Appreciate it. Maar het is niet op. Digitaal kan niet op. Het is onmogelijk. Samco is dood namelijk, jongens. Oké, laten we eerst wel even zijn shit pakken. Is dat hier? Ja. Niet geloven wat Nakamoto hier zegt, hoor. Iedere week drop ik gaming video's en hardware reviews en unboxings op YouTube. Echt al heel lang niet meer. Ik zal het even eruit gaan. Maar ja, snap nu dat de wereld naar de kloten gaat bij dit soort domme opmerkingen. Ook een hele goede middag, Polish. Het zou mooi zijn als ze weer een avondrelease zouden doen, maar voor mijn gevoel doen ze dat bijna helemaal nooit meer. En ja, sinds digitaal is dat ook niet echt meer nodig natuurlijk, hè. Maar die nachtreleases waren altijd wel tof. Talk to Matteo. Daar is hij. Ze hebben nog steeds die lamp niet eens opgepakt. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now, but he said something that I can't get out of my mind. Unity. Do you remember that? He said our part in glimpsing the unity.
that felt like a trick, something to throw us off the path. I was thinking about that too. It has to be related to the artifacts. Exactly. Somehow. The thing is, I've heard that word before. It's an important concept in Keeper Aquilas's speeches. The priest? Ja, Is Matteo the heb ik ook Sanctum iets Universum mee gehad. going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the stars. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but why not talk to him? Where's the Sanctum Universum anyway? Precies. It's right here in the city, just a block or so What? from the lodge. Okay. And it would seem there is nothing to lose in doing so. Sup, Sean? Thank you. Medelijden I met know de it's mensen not van het much to go filiaal? on, Nee but man, de something nachtreleases zijn about leuk. this Ook voor de feels mensen die moeten werken. I'll En meet sterker you nog, over ze krijgen bij een nachtrelease 200% betaald. Dus ik denk dat ze heel blij ermee zijn. Wouldn't mind burning some helium out in the fringe instead of being here. Denk ik. Dat is wel mijn aanname hoor. Een andere game waar ik eigenlijk over zat te twijfelen nog voordat ik deze stream ging doen. Was eigenlijk Dragon Ball Fighters. Ik heb Dragon Ball Fighters gespeeld, of gekocht tijdens de Steam Black Friday sale. En het is tyfus moeilijk. Echt tyfus moeilijk. Maar ik vind het wel vet. Dus ik wil het gaan leren eigenlijk. Kijk, waar moeten wij? Dr. Emilia Achilles. Nou, dan gaan we toch eerst naar Achilles. Of is dat die gast bij die boom? Nee, maar hij staat wel daar. Nou, laten we eerst daar naartoe gaan. Weet je al bij Blammo toen ze de showcase deden van GTA? Ja, zeker, daar was ik bij. Daar was ik bij. Ik weet nog de nachtrelease van GTA 4. Mijn broer werkte bij de Game Mania en kon de hele line skippen. Lekker man. Alleen die laadschermen hierbij had wel wat minder gemogen gekund. Ja, gekund denk ik niet. Ik denk dat het echt een limitatie is van de engine. Maar het was wel nicer geweest als het niet erin zat, inderdaad, ja. Ah, yes. They God built a had toen ook monument to altijd the people nachtreleases. but not the people. Keeper Aquilas, can we have a moment? Aquilus. Niet Oh, Achilles. Matteo. It's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Lip sync is Had best to wel goed adjust gedaan. the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? We need to talk about unity. We think your church is connected to a group of space weirdos. Oh. Yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret? Perhaps we should talk about this inside. Oeh, ja dus. Het zijn altijd die pedo's van de kerk, hè? Met hun domme mutsjes. Rick. Rick! Nee, ik kan die stem niet. En de nieuwe stemacteur kan die stem ook niet. Mis je niet die grote evenementen zoals een showcase en een first look? First look mis ik absoluut niet. Dat was altijd zo stressvol om te produceren. En zoveel tijd nam dat in beslag. Waardoor we ook bij GameKings af en toe daarmee een beetje in de knoop kwamen. Nee, heb ik geen, dat mis ik niet. Een showcase? Ja. Gewoon een one-off, één avond de hele vette shit produceren. Ja, dat lijkt me heel Why vet. don't you tell me exactly what it is that brought you two here? It started with the discovery of these anomalies, the artifacts. They're like nothing we've ever seen, Keeper. Gravitational distortion, sub-audio harmonic sequencing, unidentifiable energy fluctuations. I caught half of that. So, these things are unusual? Even in your experience?
There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought. Ja, moet je doen, We Bram. enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. And it's brought you here. Ja, gewoon aan de overkant van de lodge. This is a mistake. I'm an explorer, not a priest. We know it's a stretch, but we hope you can help us. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path of discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. Let's hear the story then. There must be more to it. Maybe this pilgrim was a starborn. Ja, laten we dat eens checken. I'm not sure if he was. But if what you're looking for is connected, then anything might be possible. Let's hear the story then. In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun. And he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least his grave? Sounds like House of Enlightenment and Varun have the other parts then. I agree. I think you need to talk to them about this unity pilgrim. And clearly, not just in a theological sense, as I have. If you've already talked to them, why send me? Because I wasn't looking to find unity in the same sense Star Citizen is toch ook geen, a fresh set of eyes geen RPG? might reveal the truth. Dat is toch meer een simulator? Of heb ik een verkeerd beeld bij Star Citizen? Want dit is geen simulator. Pretendeert het ook niet te zijn. Dit is gewoon een Bethesda roleplaying game. En dat is precies wat het is. En ik dacht dat Star Citizen een simulator was. The enlightened work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest Je loopt citizens achter, ja? find Dat geloof ik better best hoor. life for themselves. Daarom vraag ik The het. rune worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully she'll be willing to talk to you as well. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. Ja, is goed Matteo. Bye! Maar ik heb nog nooit Star Citizen gespeeld. Ik weet dat Daan het zeker doet. Misschien moet ik het ooit een keer gaan checken. Maar heb je daar ook per se een HOTAS voor nodig? Of valt dat wel mee? Ja hoor, bevallen, prima. Anders zou ik het ook niet spelen. Ik kan wel lol hebben, maar speel niet alleen. Ik moet wel zeggen, misschien had je het niet gedacht, omdat ik natuurlijk Gran Turismo Leagues rij en donderdagavond wel altijd multiplayer avonden hebben, maar ik ben toch wel eigenlijk meer een singleplayer gamer, man. Beetje sneeuwbaleffect in de ontwikkeling. Het heeft lang geduurd voordat ze de tech ontwikkeld hadden, maar nu zie je steeds meer inhoud en missies bij. Ik wacht liever sowieso voordat hij helemaal af is. Ik ben nooit van de early access, man. Oké, hier zit dan die prisoner, denk ik.
Waar de fuck zit die House of Alignment? Zou dat daar zijn? Laten we eerst met de House of Alignment praten. Lijkt mij een gezondere verhouding om op te starten. In plaats van de prisoner. Zowel. Heb je de laatste trailer wel gezien? Ik weet niet of ik de laatste heb gezien, maar ik ben er wel bekend mee. Mark Hamill speelt er heel goed, toch? Ja, is het weer zover, Andrea? Is het weer zover? Echt. Ik heb zoveel spijt dat ik jou als companion heb gekozen. Iedere keer is er wel wat. Can we talk? If you have a moment, please. Can we talk? Can we talk? We zijn nog niet eens getrouwd, hè? We run a number of social programs, from financial aid to food banks. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, we're not. Sorry. Can I help you? Oh, dit is weer die shit. Dit is weer die bug dat ze je niet aankijken. I'm looking for some ja, deze. We understand that you are busy, but this might be important. Anything you could tell us would be helpful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing. If you're going to recite meeting notes at me, I want coffee and donuts. We might actually have some, but anyway. A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no. The Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Nee, dat is niet Same gebeurd. conversation every Dat is time. niet Second gebeurd. person this, the problem of do that. What did they mean? Each individual must understand how the second person lifts them up. It's part of our core principles. There's no God pushing us to do good for some eternal reward. We have to help each other because we choose to. If no one takes responsibility for making the settled systems better, then we're just leaving it to the tyrants to bully the rest of us. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Had je al achterhaald wie de Sint was laatst in de chat? Nee, man. Nee, ik heb echt geen idee. Dat is gewoon iemand die 100 euro doneert. Niks zegt. Vervolgens vertrekt. Ik heb niemand kunnen bedanken daarvoor. Als je kijkt. Nogmaals bedankt daarvoor. Insane. Maar nee, geen enkel idee, BBF. Ik heb de link naar Squadron 42 trailer gedM'd. Kijk, kun je of jullie bij GK's kijken als je wil. Ja, thanks man. Ik ben de rest van de maand niet meer op kantoor, maar ik ga het zeker even kijken. Besides what the keeper would say about it, sounds like a gathering point or a center. Or in mathematics it would mean one. Misschien tweede kerstdag de kerst, maar ja, who knows? First at the beginning. Always happy to help. If you'll excuse me, I've got a lot of aid efforts to coordinate. Nou, deze man keek je weer niet aan. Hou je bek! Ja, wat een luxe. Dat is vooral omdat ik het hele jaar door heb gewerkt zonder vrije dagen te nemen. Dus ja, luxe, I don't know man. Het was weer van, fuck, ik heb al deze shit nog. Laat het maar nu doen. Ik vind het zo vet wanneer je spaceships ziet landen en vertrekken.
Dat blijft toch wel een bijzonder gevoel in deze game, hoor. Hier, moet hij er dan zijn, toch? Mag ik gewoon over de balie springen? Oh, dat is niet eens nodig. Something to report? Nee, ik kom gewoon met de gevangene praten. Zonder afspraak. A visitor? I have all the company I need. Aquilus, about the Varun faith. He knows not the truth. He sends another to ask more incessant questions. Few are willing to accept the truth, but at least he has reached out to you. The great serpent waits in the shadows. Oh nee, we hebben genoeg freelancers hoor, Younes. We hebben Jelle nog, Jasper, Skate natuurlijk. Steven komt vast nog wel een keertje langs. No more, no less. Boris hebben we. If the keeper has been to see you, perhaps he has mentioned it? Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the great serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the great serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy, and delivers the killing blow. That is all. I have heard of no such thing. If it exists, it is a shadow that the great serpent casts to deceive the faithless. Then we are done. Leave me. Been up there, huh? If you are free soon. Hou je bek. Oh mijn god, deze trut. Weet je, dat ze 1 keer in het uur zegt... Can we talk? Fine. Maar iedere keer als je ruimte inkomt... If you have the time, Shut the fuck up! Als er een highlights komt, moet zeker de Boris reet erin. Wat? Maar hoe zie je Power Fusion? Alles lekker, man. Jammer dat je niet echt kan vliegen met je jetpack. Het zal vast ook niet zijn wanneer je hem helemaal geüpgrade hebt, maar dat zou wel een voordeeltje zijn. Zeker wanneer je aan het minen bent op een maan of iets dergelijks. Het duurt zo lang, en zeker wanneer je bij die artifacts probeert te komen. Beetje zonde van de tijd. Hoogtepunt van het jaar. Oh, zo. Geen idee. Ik hou me heel eerlijk gezegd niet echt bezig met de eindejaarscontent. Behalve 1 ding. De Game Kings Premium Awards. Die ben ik... ja, het is niet super veel werk. Die ben ik nu vanuit huis even aan het vormgeven. Maar that's it. You're back. What did you learn? Was there something hidden in those stories? Ik kan jullie de categorieën laten weten. Mocht je geïnteresseerd zijn. We hebben andere categorieën dit jaar dan de jaren daarvoor.
Planets are often named by number. That second might mean the Eén second game kon planet in the kopen. system. Cyberpunk of What else Starfield? did you learn? Cyberpunk. Absoluut Cyberpunk. If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. Was there anything else? What he added to infinity. Maybe that points to a name. Zo, we gaan naar jaar toe. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Dankjewel, QRB. Appreciate it, man. Something that could be De 10 maanden. Bijna alweer een jaartje. Point to a planet in the system. Dat is lekker. But what's the name of the system? Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. Ja, het is niet heel veel, Hilkert. Indum, that's the name of the star system. Yes, that's it. The second planet in Indum. At 4 and 120. That's where you'll find the Pilgrim's resting place. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives in our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking Hoe was for a -1 dan? specific unity, but if you had to guess what it was, what interpretation would you give it? There's something sacred out there, bringing everything together. Only total conviction will bring us the truth. We are being tested. Ik ben benieuwd. Ah, but what makes something like that holy? I don't think it's holy. Gravity is also a force that brings things together. Should that be sanctified? Geweldig zelfs, wauw. Ik ben wel benieuwd. Yes, gravity is a miracle, just like life itself. Is it a miracle? Ik bedoel, we weten hoe het werkt. We weten hoe leven ontstaat. Maakt dat een miracle? Ik denk dat ik dit zeg. No, that's just a natural force. Unity is something greater, maar dat zou ook natural zijn. Yes and no. We believe God is out there waiting for us in the universe, and that the grav jump will bring us closer. But is gravity itself an article of faith? What do you think? That's just okay. Dat It is blijft, one of the blijft great toch hierbij. contradictions of belief. We feel the presence of something out there, but we insist. Zij is that een it Marvel is en anime also girl. Ja, met everywhere. anime zou je wel verwachten dat ze dat tof So vindt. you think this word unity describes that divine unknowableness that the pilgrim searched for? Could it be that somehow natural forces like gravity are what, a side effect or a function of something greater? at Godverdomme, work? nu ben ik wel benieuwd hoor. Interesting. Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go, find your truth. If you have the time, I wish to speak to you. Okay, what is it? What is it? It's been a relief to be honest with you about my past. I appreciate your willingness to It's listen. niet willingness. It's fucking torture Talking wat je de about hele tijd this, doet. Remembering all those years has brought back some unsettling memories. Godzilla -1 hadden we het over. I'm here for you. Thank you. That means a great deal to me. I have Oh, told you that I goedemiddag. spent many years coordinating with smugglers along the edges of the settled systems. There were men and women I worked alongside closely.
And over time, I established relationships. They were not of the promised, but I considered them friends. What do you mean It promise? describes the people of House Varun. We who have been promised to serve the Great Serpent now and forever. In exchange, he promises to care for us when he returns to his domain. Yes, I have found that to be true. Hij is best realistisch opgezet, hele natuurlijke tonen en een heel serieus verhaal, maar ook erg Japans. Ja, het klinkt alsof ik het wel wil gaan zien, man. Ik denk niet dat ik hem in de bios ga kijken, hoor. Those who do not follow the Great Serpent do not matter, for they are lost. Their fate is fixed and grim. And yet here were these men. Elke ochtend leuk wakker worden wanneer je F5 doet bij mijn Bitcoin wallet. Ja, de laatste 2 weken of zo. Zeker, ja. A small betrayal of my people, of House Varun. Ja, mag ook wel. I cared for my friends. And then I lost them. It must have been terrible. It was. In ways I did not understand at the time. And so it has bothered me ever since. It was so sudden. Ja, ik denk dat het met die We ETF had met on a remote planet to transfer speculatie te cargo. maken heeft. And zealots appeared in Nee, nieuwste force. Exorcist nog niet gezien, maar ik hoorde hele slechte verhalen over. Ik had wel de Nun 2 gekeken in de bios. Was echt drama, man. Die shit was echt kut. I believe my years of training saved me, got me moving when others faltered. Ik heb gisteren Heat gekeken, jongens. Jeetje, wat een fucking vette cast zit daarin. Ik was bijna de helft vergeten, joh. Aaron Bascom. Heat staat op Amazon Prime. Echt teringhard, zeg. And I abandoned them. And in the years since, I have never looked for them. I have never looked for them. If they're half as strong as you, they've gotten by. I have no doubt they were resourceful. Still, how badly were their lives damaged by that moment? In my time getting to know you, I have thought more and more of all this. How little sense it all made, how I never really knew what happened or what became of my friends. My connection to you has reminded me what it means to trust someone. Het is hele lang van stof, hè? I would like you with me when I do. I do not know what we will find, but I know it will be easier with you at my side. I would do anything for you, Andrea. Thank you. That is... I'm sorry. I am not used to someone being so considerate on my behalf. I am not sure where they might be now, but I believe we should begin the search in Aquila City. Wie heeft een lelijke neus? That is where I last saw Aaron Bascom. I have things I wish to discuss with you. Wat, nog meer? Oh mijn god. And you just handed them over to the Crimson Fleet. The pirates, the ones known for robbing, murder, and general betrayal, they will be good allies? Are you listening to yourself? If it makes life easier for us, it's worth it. It is at least refreshing that you acknowledge you were only thinking of yourself. Did you not think for a moment about the impact Die this will UC zijn have fascisten, on waar heb je het anyone over? else? The fleet Manipulatieve is now stronger, fascisten ook nog eens. and they will use that strength on anyone and everyone. Ja, alsof de UC dat niet doet. Fuck off. People will have to fend for themselves, like always. I wasn't thinking about who else might be affected. Space is a dangerous place. Nothing I do will change that. That is abject foolishness. By that logic, we should just blow up your ship right now, since it will inevitably fail someday. I thought you were better Nou, than ik moet this. zeggen, Q... well, there's no taking it back now. No, there is not. You will have to live with the consequences. If you are half the person I believe you to be,
The credits will not help you sleep. Nou, oké, cool. Ben je klaar? Thanks. Oh. Nou, ik kan je wel aanraden, Q. De verhalen zijn best wel dope, man. Ga GTA 4 bijvoorbeeld spelen. Ga GTA 4 spelen met beide DLC's. The Ballad of Gay Tony en The Lost and Damned. Vette games, hoor. Echt vette games. Kan je haar ook gewoon neerschieten? Volgens mij wel. Volgens mij moet het wel kunnen. Volgens mij kan je iedereen doodknallen. Maar dat wil ik niet. Die robot, ik weet even niet hoe die heet, is wel een harde papi. Dat ben ik wel met je eens. Ja, ik dacht dat je iedereen kon killen in deze game. Iedere questgiver ook. Tony Beats, nou, leuke stream. Nou, thanks man. Leuk dat je het bent. Altijd leuk om te horen natuurlijk. Je weet wel eerst saven, daarna psycho gaan op iedereen. Ja, dat doe ik niet man. Dat doe ik niet. Ik ben niet aan het save scammen. Ja, ik zat nog heel even te twijfelen voor deze stream of ik misschien even voor de fuck of it GTA 5 zou opstarten. Maar ik heb hem al uitgespeeld. Al heel lang geleden. Maar ja, ook weer heel lang geleden. Always a satisfying moment. Wie weet, wanneer het kan nog komen. Volgens mij staat hij op Xbox Game Pass ook, toch? En de next gen versie heeft raytracing die de PC versie bijvoorbeeld niet eens heeft. Maar ik denk wel dat ik de PC versie zou spelen hoor. Hoe is die Kaien? Alles lekker jongen. Ja, ik heb hem zelf op PlayStation 3 gespeeld, PlayStation 4 en PC. En ik heb hem volgens mij ook voor PlayStation 5. Nee, dat is niks van mij. Dat is niks van mij. Ja, dat is de Star Eagle waar ik allemaal stores aan heb geplakt. Ik weet niet of ik nou dichtbij uitspelen ben. Ik heb echt geen idee. Even kijken. Unity. Go to Endem 2. Dat is wat we doen. Wat was hier? Nee, dit is echt voor iets heel anders. Oké, we go to Endem 2. Nog één skill point. Is het handig om hier uit te geven? Nee. Nou, graph jump distance. Misschien toch wel belangrijk. Security, nah. Ik bewaar hem nog even voordat ik straks achter iets kom wat ik nog nodig heb. Ik ben benieuwd, maar volgens mij gaan ze gewoon door met GTA Online naast GTA 6, toch? Ik ga deze week ook weer beginnen met Final Fantasy 14. 2 leuke dagen op mijn werk gehad. Bij een andere afdeling meegekeken met betrekking tot scripten. Dat vind ik zelf interessant. Ik wil ooit graag verder. Nice. Nice. Even kijken. Pilgrim's Nest. Uranium. Ik baal nog wel steeds dat we geen radio hebben in Starfield. Om een of andere reden. Ik vind toch dat dat erbij hoort. Dat niet in de Elder Scrolls zit, dat snapt iedereen. Fallout is fantastisch. Maar je zou toch verwachten dat dat bij een space game ook wel mogelijk moet zijn. Oké, hier zijn we. We moeten die kant op. Hoe ver is het? 500 meter. Wat is ook weer de snelle keuzemenu?
Met de controller. Ik weet het niet meer. Oh, de pijltjes natuurlijk. Ja, dit is hem. Blijf toch mijn... ja, precies. De Walkman van Star-Lord. Dat is precies wat ik ook voor ogen had. Je weet toch, voor deze playthrough deed ik een soort van Star-Lord roleplay playthrough. Maar ja, daar hoort wel muziek bij. Oh, vooral dat doen we sens. Die getrapte releases die werken gewoon heel goed voor GTA, voor Rockstar. Je kan ze haast niet kwalijk nemen. Al had ik het natuurlijk veel liever anders gezien. Wat zijn dit? Nee. Nou, we hebben in ieder geval 71 credits van de Pilgrim afgepakt. Maar de Pilgrim. Ik zag dat je dus als je de game 30 keer of zo uitspeelt, dat je jezelf tegenkomt. Zou deze Unity Pilgrim... Zou dat niet een toekomstige versie voor jezelf zijn? Het zou wel een hele lauwe mindfuck zijn. En natuurlijk even looten. Hier kan je poepen als je wil. Ook mooi. Hey, hier, Pilgrim's Riding. The credulous simplicity of mundane humans never ceases to amaze me. My worst instincts, the evil spirit, draw me towards a form of contempt for them. But I remember that I am privy to that which they are not. I cannot and should not judge them for a lack of vision, when I know very well the blinders which obscure their sight. I once wore them myself, after all. I hope for their sake that they may someday understand, but for my sake, I wish to be left alone. Oké. Gaat ook over ons, hè? Access the locker room. Ik zit eerst nog even rond te kijken of ze niet shit hebben die ik nog meer wil kijken. Pilgrim's Riding 5. Ik zou zeggen dat je eerst 2 pakt, maar... Nou ja, whatever. Okay, I find myself thinking about this, about his various paths and my possible futures. I imagine continuing on the road, acquiring more power, more knowledge, more development of myself. I imagine passing through once more to another world to begin the process anew. Zie je, het begint toch wel een beetje New Game Plus wat erin zit. En ze zeiden ook, New Game Plus is echt bijzonder hiervan. What is notable here, that road does seem gratifying. Every step is one of intrinsic reward, and I feel myself anticipating the pleasures and seeing a more contented version of myself in that future. Then, for the sake of considering all possibilities, I imagine if I took a different path. If I stopped running, stopped seeking to gather my own power. If I instead embrace the twinges of compassion that I feel in my heart and let myself care for the people who seem to gather about me wherever I try to work. If I simply lived and thought and perhaps brought others to the light and died. Zie, dit klinkt als een andere playthrough bij New Game Plus. That road also seems gratifying. I also see a contented version of myself in that future. Here's the difference though. When I stop thinking about the glories I could achieve for myself, the pleasure fades nearly immediately. When I stop thinking about staying and building something, the feeling endures. There's something more sustaining about it, more fulfilling. I don't know what this difference signifies, but I am grateful for the time I've taken to notice it. Okay, please don't be a letdown. Dit klinkt als een heel vet stukje quest. Maar ik ben bang. If you came seeking the right answers, you will know what question to ask. I return your question with a question. If you have read my writings, what is the burden of people? We all seem to end up just fighting each other. That is an answer, but it is not my answer. Find my writings, read them closely. Who is your most formidable opponent? Myself. Where does enduring contentment come from? In stopping and embracing compassion. You came here seeking the true meaning of unity. If you still wish to find it, there is one final piece of myself in the next room.
I found my own answer a long time ago, but not in the way I was expecting. I hope your journey gives us the truth. Ik ben wel heel benieuwd nu, man. Ik denk echt dat dit een soort van future versie, alternatieve versie variant van jezelf is. Is dit wat? Oeh. Oh, het ziet er toch niet zo lijp uit. Als hij nou gewoon helemaal rond was, dan had ik hem vet gevonden. Kijk, en wat zien we hier ook allemaal? We zien een oude Romein. We zien een cowboy. We zien de artifacts. I don't know what the correct answer is. I might never. Increasingly though, I am comfortable with not knowing. The more I reflect on being here in this world, in this time, the more I think it is precisely where I need to be. This time will be different. It won't be about me, so I won't have to run. I can actually build something with intent instead of scrambling to fix something that others create in my name. It can be something beneficial. I can be something beneficial. I'm leaving behind that other person. This world has no place for him. Let him die. Let me live to enlighten the blessed universe before me. You have found the end of my journey, but to know everything, you must find its beginning. On Hilla 2, the island hides the scorpion, and the scorpion's sting hides the truth. Oké. Maar hij heeft dus meer writings. De rest gokte ik, omdat die een beetje in lijn waren met zijn andere writings. Maar die liggen dus niet hier. In ieder geval. Aliens 2. Nou, laten we dat maar niet doen, hè. Notepads. Wel een heleboel notepads, maar het zijn gewoon lege notepads. Misschien in een van de andere hutjes. Hoe is die, mad boy? Hoe is die kerel? Kijk, hier zal vast ook wel wat liggen, toch? Nee? Wie heeft Starfield alles uitgespeeld? Ik ben toch wel benieuwd. Er zijn dus ook best wel veel mensen die op een gegeven moment maar gewoon zijn afgehaakt en hem hebben laten liggen. Wat ik zonde vind. Kijk, writings 4. At last, a bit of peace. A piece of peace? Is that anything? Is that funny? Why am I trying to be funny? Have they driven me mad at last? Is there a difference between writing to myself and talking to myself? The former certainly seems more acceptable than the latter. I recall again that my mind is my own, and that even if only it exists, that is sufficient for me to believe in everything else. The unity has restored me once more. This time I act alone, for now. Myself is a formidable opponent. I should have expected as much, but vanity, thankfully, not among my vices. Regardless, turns out time spent in solitude is, in my case, time with a very sick man. Whatever it is, or whatever it is I have become. I don't like this person. Okay. Wat zijn zijn andere writings? Here. Today, in a soft voice, my assistant asked me if there was anything above the unity. It was all I could do to keep from shouting that I could scarcely comprehend the misunderstanding that would lead to such a question. It was asked honestly, and I answered as best as I could. But if even my closest confidant here can fail to grasp the most basic of these truth, why am I bothering to explain any of it to any of them? Every word that drops from my mouth gets gobbled up, misheard, misremembered, misunderstood, and mistranslated before I can issue the slightest clarification. Klinkt als social media. People are necessary, but people are madness. I attempted to withdraw, to go off alone, to commune with unity in my own way. They followed. Of course they followed. We hoeven alleen writing nummertje 2 nog te hebben. En dan hebben we ze volgens mij allemaal. Ik zou alleen niet weten waar die ligt. Laten we deze pakken in ieder geval. En zeker de bullets. Bullets zijn een schaar goed namelijk. Weet iemand waar de tweede ligt?
is niet dat ik helemaal wacht met Starfield tot ik mijn PC heb. Dat is een hele goede reden. Zeker omdat de game letterlijk alleen maar beter en beter gaat worden. Hoe langer je mee kan wachten. Want echt als ik nu de performance zie ten opzichte van de launch. Dat is wel een groot verschil hoor. En ik had niet eens zoveel issue met de performance bij launch. Alleen dit is echt 100 keer beter. Maar waar ligt die tweede riding is hè? Ja, dus tweede ridings. Dan zou ik toch zeggen dat het hier in dit stukje tussenin moet zijn, man. Kijk, want dit is de enige plek die nog iets lijkt op... Pilgrim's Riding 2. So here's the crux of my troubles. To accomplish anything, I need to work with other people. I need assistance, I need workers, I need hands. As we work together, they inevitably ask questions and I can never help talking. It starts innocently enough. They want to understand how someone who believes in science can also believe in the divine. Or they have their own misunderstanding, instilled by some borderline religious remnant. My weakness is my inability to let alone. I want them to understand, so I try, gently as I might, to nudge their minds along the right path. Then there are follow-ups and followings. The trouble is that I genuinely care for these people. It would be so much easier if I didn't. Ik heb er enorm van genoten, man. En nog steeds, dus. Want ik ben nog niet klaar, maar... even kijken, hoe ver is dit? Find the Scorpion on Hilla toe. Oké, dan moeten we gewoon naar ons ruimteschip. Ja, we hebben wel een lunar rover hebben we iets nodig. Want soms moet je echt veel te ver lopen. Ja, humanoids, die zijn er wel genoeg. Gaan we naar Hilla. Oh god. Oh god. Annoying. Ik moet heel even de alertbox uitzetten, jongens. Ik moet heel even de alertbox uitzetten. Omdat iemand heeft een volle bot gegooid. Super kut. Ik ga even slow mode aanzetten. What the fuck gebeurt hier nou, jongens? Dit is helemaal kut. Followers only chat. Yep. 10 minuten. Oh wauw, ik kan er niet eens kiezen. Wat is dat nou weer? Kan iemand hem op follower only mode zetten? Om een of andere reden lukt het bij mij niet. Slow mode. Nee, fucking hell. Ik kan niks kiezen. Ik weet nou niet of mijn fucking dingen helemaal aan het trippen is. Hij staat in follower mode. Oh, maar... Ja, is jullie chat ook zo opgefokt? Door al die... door al die follows? Zeg maar, ik kan de chat niet meer volgen door al die fucking follows die nu binnenkomen. Ik kan echt niks zien. Ik zie alleen maar deze followed. Kunnen we daar nog iets aan doen? Die zien jullie niet meer? Oké, fuck it. Ja, dan is het goed. Oké.
Nou, sorry jongens, super kut. Ik weet niet waarom mensen bestaan die dit soort dingen doen, maar ja. Ik hoop dat we weer gewoon verder kunnen. En ja, mijn alertbox die staat nu wel voor de rest van de dingen uit. Voor de rest van de stream. Wat een eikels zijn mensen ook af en toe, hè. Out of fuel range. Dan moeten we eerst hier naartoe. Ja, annoying. Volgens mij heeft iemand 1000 fucking follows erop gegooid. Het zijn ook echt hele rare namen. 9J, SFOP, VX, Nou, werden we van de week nog positiever als door Sinterklaas? Hebben we nu gewoon een eikel. All we need is enough to do some field repairs to just get back to had a good feeling about you two. I guess that's it then. Bye. Sorry BBF, maar omdat je het woord retard hebt gebruikt, doet Automod het tegenhouden. Troubles I was in. The fuck? I felt neon nights with women. By day I rest my skin. There was no gamble bad enough to think I would never win. Always happy to meet a stranger. Hope my singing was to your liking. Is that a sea shanty you were singing? It is, at that. If you believe the family tales, we've been merchantmen and freighter captains since the days of the East India Company. Ed Sheeran in space. You'd have heard my pops. Now he had a voice. Your song really made my day. Oh, and now you've made mine. I'm afraid my ship's got the next jump plotted in, so I'm away. Fair travels. Dit was het? Weird. Nou, we zijn er jongens. The Ancient Ruins. Let's fucking land. Hey, what the fuck? Dat is een enemy. Althans, een alien. En er landt iemand hier. Zullen we kijken? Zullen we kijken en hem gaan raiden? Daar is hij. Grote leek tussen. Ja, fuck it. Ja, doe? Oké, fuck it. Dan doen we het. Moeten we wel flink omlopen. En het kan zijn dat ze tegen die tijd al lang weer weg zijn, hè? Gezien hoe ver het is. Ja, ik hoop dus dat de eerste expansion van Starfield juist over dat gaat, man. Aliens, First Contact, dat soort shit. Mensen die voor het eerst in contact komen met non-humanoids, zeg maar. De skyboxen hier is trouwens wel echt prachtig. Ze hebben nu ook trouwens HDR toegevoegd in de game. Ik weet niet of mensen dat ook al hadden meegekregen, maar hij heeft nu officieel HDR ondersteuning. Ik weet niet of het goed, hoe goed de implementatie is, maar
Het zit er in ieder geval in. Jongens, als er hier een mod in de chat zit, zoals Divinity. De slow mode kan nu wel uit hoor. De follower mode only ook wel. De follower bom is voorbij in ieder geval namelijk. En JD, weet je dit nou nog? Want ik had heel even gemist wat je nou bedoelde met mod tools. Hier moet toch ergens het schip zijn, of niet? Is het schip gewoon al weg? Ik heb hem niet horen opstijgen nou, hoor. Het klinkt echt heel eng als je dat zo zegt. Niet weg. Oh god. They do move and hurt. They do move and hurt. Maar volgens mij zijn we de spaceship kwijt, of niet? Ik zie hem echt nergens. Kijk, want het was rechts van die unknown. Is dat ding nou gewoon pleiten? Lijkt het wel op. Ja, dan houdt het op. Dan gaan we gewoon verder. Hé, er wordt gevochten daar. Nou, daar gaan we, jongens. Kolonisten. Vechten tegen de spaces. Maar hier staat een schip dus. Excuse me. Dan is er nog 4. Deze in ieder geval niet. Wat even kijken. Dat is die dan. Poeh, dit wordt wel lastig, man. Nee, we kunnen hem ook niet een kwartslag draaien. Ook niet.
Yo, later, Kaien. Doe rustig aan, man. Yo, Ready Player 7. Hoe is ie? Dat is een goede avond, maar dat is het natuurlijk nog niet. Nou, we hebben een schip gejat, jongens. That is how you that doet. Moet ik wel weer gelijk landen, want ja, ik moet hier zijn natuurlijk, maar... Wat vond je van de trailer? Ja, nice. Het ziet er echt prachtig uit. Wat vond jij ervan? Ja, daar gaan we. Ben ik niet mijn Star Eagle kwijt? Moet ik nou echt helemaal terug naar een andere plek om mijn Star Eagle straks op te halen? Dat hoop ik toch niet namelijk. Zou de Star Eagle hier staan? Dan zou ik echt heel blij zijn. Can we speak for a moment? Alweer? Oh mijn god! Something important? Oh, what the fuck is er nu weer? I need you to know there is no way to properly thank you or to repay you for what you have done. I quite Ja, maar die 2025 had ik wel verwacht, man. You would have done the same. You know that I have been in situations like this before. And I chose to save only myself. Oh, maar wel mij de les lezen wanneer ik iets doe waar jij het niet mee eens bent. As grateful as I am, it is hard to feel that my life does not come at too great a cost. You deserve to live as much as anyone else. Thank you. I shall try to remember that. Any member of Constellation would have done the same. That may be. But you were the one to take action, so you deserve the praise. Losing Sam will be painful. Jongens, dat is slow-mo nog uit in de chat, hoor. Especially Cora. But it was an impossible choice to make. And it would have been so much worse had you not acted. We did this to ourselves. The Starborn warned us and we didn't listen. They're going to pay for what they've done to us. Gaan we wraak nemen? We can't let it end like this. We cannot, and we will not. Dankjewel, Andrea. We will press on. We will continue our search, and we will learn what these Starborn are trying to keep from us. Yes. Now we truly know the stakes are too high to do anything else. Yes. Oké. Kan je nu de rest van de stream je bek houden? Please? Thanks. Ik ben heel benieuwd wat we hier gaan aantreffen. What does your scanner reveal? Oh shit, wat is dit? Find the scorpion sting on Hilla 2. The scorpion sting on Hilla 2. Nee, ik heb niet per se te fast travel daar naartoe. Natural. Wat denken jullie dat het is? De scorpion sting. On Hilla 2. Kan dus hier gevonden worden.
fast travelen dan? Ik heb echt geen idee. Die laser is het ding? Oh my god. Net op het moment. Maar hoe de fuck word ik gestoken dan? Door dat ding. Ja, ik ben niet echt bekend met de Elder Scrolls, man. Oké, dat is de sting dus. Het ziet er ook wel uit als een schorpioenenstaart, hoor. Maar ik ging erin staan, dat deed in ieder geval niks. Dan moet je gewoon van dit... Waarom verschijnt er het iets in beeld? Ah, hier, activate. If there is something I... Hier zien we sterrenmap. Kom er alsjeblieft ophalen, Slagie. Kom maar alsjeblieft ophalen, want ik word er een beetje zagrijnig van. Wat een zijwijf. Wat doet deze shit überhaupt? Kijk, het gaat langs de sterren. Ik begrijp hier niet zoveel van. Ik weet nu hoe je hem beweegt. Ja, dus toch. Ik zat er gewoon net naast. Oké, nu. André, kan je eens aan de kant gaan? Dat is heel annoying dit. Wat de fuck doet dit verder? Hier zit ook een grote. Oh shit, we hebben het al lang gedaan, man. Kijk, ik kan gewoon terug naar mijn fucking spaceship nu. We hebben het al lang gedaan. Geloof in de toekomst nog steeds de sterrenbeelden. De sterrenbeelden bestaan ook wel, toch? Ik bedoel, daar is er toch geen twijfel over. Volgens mij hebben we nu gewoon een plek gevonden op de map. Waar we mogelijk Unity kunnen vinden. Find the interior of this ship comforting.
I find the interior of this ship comforting. Dit is het schip wat we net hebben gestolen. En hij lijkt ook wel heel erg op ons eerste schip, hoor. Ik hoop alleen niet... Ja, hier hoop ik dus niet op. Godverdomme. Echt precies in het moment dat ik geen dingen meer heb. Of, wacht even, alles... niet dat uitzetten. Alles op grab drive. Ja, oké. Nu fucking wegwezen. Let's fucking get the fuck out of here. Ik wil heel even naar Sol dan. Kan dat? Nee, het is veel te fucking ver. Oké, laten we eerst... Oh mijn god, dit had ik nooit moeten doen. Waar de fuck zijn we überhaupt? Oh, hier zijn we. Kunnen we naar Crix? Nope, veel te fucking ver. Vooral omdat dit fucking schip gewoon niks meer kan. Please. Hoe kan ik nu mijn schip terugkrijgen? Moet ik echt jumpen totdat ik bij een spaceport kom? We kunnen in ieder geval naar Olympus. Gewoon hier naartoe. Het is te ver. Waarom heb ik er nou voor gekozen dat schip te jatten? Why? Dat was echt stupid. Hoe heet het sterrenstelsel ook weer waar dingen zit? De Freedom Fighters. Oh, hier. Ik kan gewoon... Maar kan ik hier van schip verwisselen? Nee, denk ik niet, hè? Alpha Centauri. Dat is... Wel... Ship. Zie ik hier staan. Sensor contact. Kerel, ik ben helemaal vergeten waar alles is. Hoe heet het sterrenstelsel nou van dingen? Van de Freedom Rangers. Als er hier schip staat, dan moet je... Zou je zeggen dat je hier toch ook wel gewoon schip kan ophalen. Voor de Star Eagle. Even kijken. Ik zie een crash site. Nou, maar daar is hier dus helemaal niks. Holy. Nee, ook niet. Ship. Gebruik je nog wel eens doping tijdens al dit pro-gaming van je? Red Bulletje af en toe. Een Red Bulletje. Aangezien ze die grote monster cans niet meer hebben. Oh mijn god, jongen. Ik heb echt jullie hulp nodig. En jullie blijven gewoon angstvallig stil over waar de fuck ik die shit kan vinden. Ik weet het niet meer namelijk. Het is dus niet Alpha Centauri. Ik weet het gewoon niet meer. Was het volley? Nee. No way.
vinden? De Freestar Rangers. Waar de fuck zijn ze te vinden? Ik zoek de Freestar Rangers. Ik weet alleen niet meer welk sterrenstelsel dat is. Die stad van de Freestar Rangers. Daar ben ik naar op zoek. Zodat ik mijn schip kan wisselen. Als ik mijn schip kan wisselen bij mijn homebase, dan is dat ook prima hoor. Ik weet alleen dat het kan bij Atlantic City in ieder geval. En bij de Freestar Rangers. Maar ik weet van beide niet meer waar het is. Aquila City, ja, die ja, inderdaad. Maar hoe heet het sterrenstelsel? Want ik dacht, Alpha Centauri, dat is toch de dingen? Cheyenne System. Dat klinkt bekend in de oren. Daar is die. Kijk, Aquila. Lekker, lekker, lekker. Dankjewel, Peacecraft. Kijk, hier moeten we dan zijn. Jullie zijn basis as fuck, jongens. Thanks. Daar mogen jullie blijven kijken. Omdat ik ook af en toe jullie hulp nodig heb. Het is wel een poos geleden dat ik hier ben geland hoor. Hey, waarom zien we geen landing sequence? What is that now? Alan Wake 2 is heel vet man. Je kreeg net de code, hoe dat dan? Maar dat is een hele dikke game. Zeker, ga die absoluut checken. Anything I can help you with? You should inspect your ship for heat leeches every couple landings. They'll cause plenty of havoc if left unchecked. Hoe kies ik nu wat mijn schip is? Dit is de Star Eagle. Make home ship. Ah, zo. Top. Dat is het enige wat ik hoef te doen. Sure thing. We'll get it fixed up. Good as new. Gracias. Okay. Laten we dat nooit meer doen. Laten we nooit meer een schip gaan kapen. Want dan krijgen we gewoon dit gezeik dus. Bij je laptop. Eerst stuurde ze verkeerde code 3 maanden Game Pass. Nu heb ik bijna. Nou, nice toch? Maar oprecht hè. Die game is gruwelijk hoor. Maar is een blauw schip? Why? Wat heb jij met blauwe schepen? En waarom zou ik me daaraan moeten houden? Ik heb wel echt enorm honger jongens. Dus ik gooi zo heel even een broodje bakpauw in de magnetron. Ik pak ook gelijk wat te drinken. Aquila City. City of Justice. City of Joy. Ik heb hier die winkelbrood. Daarom draag ik altijd een rood petje, Blam. Maar je gaat er heel veel plezier aan beleven, NP. Wat voor laptop heb je gehad, man? Een harde beuker? Ik ben zo terug, jongens. Ik gooi heel even een broodje bakpauw in de magnetron en pak wat te drinken. Moment.
Duurt alleen even 1,5 minuut voordat hij klaar is. Zal ik ondertussen gewoon ads starten in Twitch. Zodat jullie tijdens de gameplay geen ads meer hebben. Voor de mensen die niet subbed zijn. Is dat niet heel lief van me als ik dat doe? Ik heb geen idee hoe ik dat doe trouwens hoor. Adbreak. Ja, hier, bam. Gooi ik nu een adbreak erin jongens. Dus dan weet je dat alvast. Zodat jullie straks tijdens gameplay geen adbreak hebben. Ja, sorry jongens. Iedereen die subscribed is, die hadden de ads moeten missen. Maar ik ben er weer. Mijn broodje bakpauw is er. Mijn cherry coke is er. Ja, echt. Ik zeg je heel eerlijk jongens. Sinds ik echt zo goed als niet meer drink. Echt, ik drink zoveel meer cola. En ik denk eigenlijk dat het kutter is dan bier drinken of wat dan ook. En ik denk, en ik eet echt veel chocola man. Echt een echte zoete kou, wat dat betreft. Dat is zeker waar. Al is cola drinken wel een gek ding. Send me to find the true meaning of unity. He did. Now it's all starting to make sense. Deze man heeft onze matties gekild, hè? You should come aboard. There's another starborn here who is very interested in meeting you. I can speak for myself. Constellation ship. You weren't invited to this meeting, but much of our conversation has been about you. It's only fitting you should join us. I will personally guarantee your safety as long as you come in peace. Ik kom vooralsnog wel in peace. If it is a ceasefire meeting, you're one shot at getting those answers you must desperately want. I do want them desperately. I have no reason to trust a Starborn, any Starborn. A ceasefire meeting are the Starborn at war. And who's the second Starborn that's guaranteeing my safety? Not a bad description, actually. We'll explain. Ah, het is een geweldig game, notes. In person. Oké. Ik wil de slow mode nog even uitzetten. Volgens mij staat hij nu uit. Ja, hij staat nu uit. Fine. I'll begin the docking procedure. Good. See, we can all get along. For now. Waar gaan we, jongens? Kijk, we kunnen hem ook gewoon aanvallen, zie je dat? Die keuzes heb je.
ben heel benieuwd hoe een Starborn ship er van binnen uitziet. We hebben hem natuurlijk al een paar keer gezien. Op andere planeten. Maar we konden er nooit naar binnen. Oh. Ik zat bijna vast in mijn schip, zag je dat? Hoe deze twee ladders naast elkaar zijn gebouwd, is echt debiel trouwens. Ik heb dat niet gedaan, maar... Do you remember the emissary, perhaps? And their ship, the Helix? I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise. Ik heb heel wat Starborn al gekild namelijk. Yes, we did. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We are all in it for ourselves. Some of us are just more honest. The emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. For whom, exactly? I say whoever can collect them should. That doesn't justify murder. And who gets to say that? You? Me? The emissary? Me. I have debated morality for near infinity. And all I have Fair. found They're are fair groups of people enforcing their will on others. Rules and laws spoken as principles, but backed by arms and violence. Enough. We have more to discuss. The Unity. You are on the path to it. It is a place, a gateway. It is where we were reborn. So, I gotta say, this part is more awkward than I thought. Hiding my face was way easier. What? I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who ran to the Eye. I left you behind to protect the artifacts. And the hunter killed you. One of me, at least. I collected the remaining artifacts. And they opened the way to the center of my universe. And the doorway to an infinite number of others. That is the Unity. When I stepped into it, I became a Starborn. It's how I've entered other worlds. Dat is natuurlijk de New Game Plus. Including yours. But both of you are trying to keep people from it. I have to. This is bigger than all of us. Wie zou de hunter zijn, denk All ik? the artifacts are needed to complete the armory. Zou het jezelf zijn? And open the way to the Unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent
tie. You've witnessed the power granted by the temples, the anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. Het is ook een beetje, als je ziet, wit en zwart. Angels and devils. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your lodge because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? You've been to the Unity multiple times. What does that mean? You're learning. My other self wants you to walk the path he walks. To give up. To appreciate the universe you have. Easy for a person who's seen everything, done everything. I think you should see it for yourself. You've never come this far. Not in all the universes I've seen. The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. So I help one of you. We combine our artifacts and enter the Unity. Whatever war is going on between you two, I want no part in it. You're already in it. With artifacts comes Starborn searching for them, fighting over them. I want a truce. Between all three of us. I will give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine. Or the Hunters. Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us Kerel, ik ben voor vrede, maar ik ben absoluut niet voor wat de Hunters zeggen. Een elitaire commissie die bepaalt wie en wel niet naar de fucking Unity mag. Ik vind het lastig. Ik ben het eens met zijn visie op het universum, op het leven, de normen en waarden. Maar hij is ook een fucking stone cold killer. En hij wil vrede met iedereen. Behalve dat hij een council wil opzetten die bepaalt voor anderen wat ze wel en niet mogen. En ik ben toch meer van het individu dan het collectief. Maar hij heeft wel mijn matties vermoord. Oh, fucking hell. Dit is Sam Coe. Sam heb ik meegewerkt. Fuck it, ik ga voor Sam. Fuck it, ik ga safe scammen. Gaan we. I'll tell you, I know we're not the same people we met in our universes. Still, it's good to see you again, old friend. Who was I in your universe? What was I like? Different. I never know who you are when I meet a new version. But so much of you stays the same. Yo, what's up, Robert? It's Alles hard, goed, jongen. but each universe is precious in its own way. Mine will never have its original you in it again. As yours won't have its real me. What exactly is the armillary? When all the artifacts are assembled, the device they create is called the armillary. Armillary, sorry. In many ways, it's a model of the multiverse itself. Through it,
you can reach the unity. 9 minuten lang, ja. And from there, Ik hou mijn hart nog wel vast. Het staat 2-1, hè? What happens when you enter the unity? it is not an easy experience to describe. But the unity will speak to you. Offer you the chance to become Starborn. You will be leaving this universe behind to be reborn. Everything you were before will be gone. Maybe that's why it offers the choice. Compassion? Or is it testing us? You've seen the terror the Hunter causes. Every time a Starborn goes through the Unity, they get more artifacts, find more temples, gain more power. We can't let more like him abuse these gifts to destroy whatever's in their way. Okay, even met de Hunter praten. The emissary and their kind. The Unity is meant for whomever can get there. Don't fall for that talk of worthiness. Ja, daar ben ik ook mee eens. Whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. One whose prize is access to the center of all creation. There are no rules. Whoever gets all the pieces wins. And I've won. Over and over. I don't kill for the Unity. I find the easiest pathway to it. Why did you attack I've us? simply found that it's the quickest way. Talking, forming alliances, waiting for the right moment to commit theft. It's all so tiresome. I'll admit, you getting away has been the most interesting thing to happen in quite some time. As soon as I realized what had happened, I knew I needed to wait until this meeting with the emissary to decide what to do about you. After you attacked us, attacked the lodge, you let me go. Why? To see what would happen, of course. You might not understand just how many times I've done this. I don't. Usually, you're the one who ends up dead, and whoever cries over your body goes on to become the emissary. Sometimes I manage to get you all bunched up and take care of the problem in one go. Sometimes the emissary has gotten to me first, and I never arrive. Hundreds and hundreds of variations of me, packing through Constellation. And it's almost never you. You making it to your ship on your own. That's new. I took it as a sign. I don't get many of those anymore. You called the emissary a hypocrite. Why? They enter the Unity, take artifacts from others, employ force. All the things I do. I am many things, but I would never tell anyone what to do with their gifts. That is your decision. Ja, daar ben ik wel mee eens, godverdomme. The emissary wants to become the judge of who gets to enter, but the Unity itself doesn't judge. You had this meeting because of me? No, we always end up having this meeting at this time. But it's the usual affair. Can we make peace? No. Oh, how tragic. Honestly, I was beginning to wonder why I kept attending. And it's a bad habit I started a long time ago. Perhaps I just like meeting the emissary to gloat. But you have provided something quite new to talk about. Maybe you're a random die roll. Or maybe the Unity is finally responding to all my hard work. Oké, en hoe kies ik nu dan voor iemand? Ik moest toch kiezen? Spoken to the Starborn and learned that the Unity is a gateway to parallel universes. I should ask any other questions I have before I leave.
Maar we hebben alles gevraagd. Even rondkijken op het schip. Misschien kunnen we iets jatten. Het is een mooi schip, dat geef ik ze. Beetje kaal. Kan wel een woman's touch gebruiken. Maar oké. Before you leave, I want to give you something. A way to another artifact, but also a lesson in how dangerous they can be. Seek the moon of old Earth. There are secrets there you must discover for yourself. Here, to open the way. And I am sorry we have not always been forthcoming. I hope you will see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure they have gathered more information on the remaining artifacts on the fringes of space. Part of me wonders what they will all say about what you have learned. But I will leave that to you. Even blind 2011, dankjewel voor die follow. Nou, we gaan het meemaken, jongens. We gaan naar de maan. Onze maan. Van planeet Aarde. Dan moet ik wel eerst hier even naar beneden. Ik heb wel een prachtig schip. Ik heb nog veel te weinig complimentjes voor jullie gehad. Maar ik heb wel echt een prachtig schip. Nou, daar gaan we. Eerst een dokker. Ik vind die Starborn ships wel lijp, hoor. Nou, daar gaan we. Even een gravity jump. Tak, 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 tak. Shields zijn we wel helemaal vol. Oké, dan houden we hem zo. Wat kan je nou eigenlijk met je schip dan? Space battles en reizen. Je kan hem helemaal bouwen. Als je bijvoorbeeld wil minen, kan je veel storage erop opzetten of bouwen. Is dit hem aan? Ja, Luna. Nova Galactic Research Station. Oké. Het schip is niet kut. Hey, dat is het grootste compliment wat je tegenwoordig kan krijgen. Dankjewel. Doe je trouwens mee met de Forza Motorsport race, Robert? Nou, we staan op de maan, jongens. We staan op de maan. Structure. Research station. We kunnen weer eentje jatten, maar laten we dat nu niet doen. Vorige keer was het echt te veel gezeik. Wanneer? Heb nog een paar dagen Game Pass. Ik ga niet verlengen. Je gaat niet verlengen? Nou, niet binnen... ja, wat zijn een paar dagen? Niet binnen 3 dagen of zo. Want mensen moeten nog even kunnen oefenen. We gaan in ieder geval op Silverstone racen. Denk ik een Mercedes AMG GT3 of de Porsche 911. Kijk, we zijn bij de Research Station, jongens. Oh, daar gaat hij alweer. Die was hier niet lang. Maar enerzijds snap ik wel waarom je niet gaat verlengen, hoor. Maar ik ga je toch wel missen. Ja, Halo Infinite is free to play. Daar hoeven we je niet te missen. Dat is ook weer zo.
ben heel benieuwd wat we hier gaan aantreffen. Hier is de airlock. Unlocked with moon base key. Maar waar de fuck gaan we die vinden? Heeft iemand enig idee waar we de moonbase key kunnen gaan vinden? Ik begrijp je volledig, Robert. Ik begrijp je echt volledig. En ik sta er exact hetzelfde in. De Halo Infinite is sowieso free to play, dus daar heb je geen Game Pass voor nodig. Dit is wel een beetje annoying. Ik heb echt geen idee waar ik die fucking Moonbase key zou moeten vinden. Ze geven ook geen enkele fucking hint verder. Of het überhaupt op de moon zelf is. Nou, ik zie hier een kleine fucking samenkomst van dingen. Of hier de Moonbase key ligt, ik betwijfel het. Nee, helemaal geen moon. Andreas zonder spacesuit buiten? Oké. Recon, spacesuit, nope. Zal het daar misschien in liggen, in een van die containers? Hé, de deur is open! Huh? Hè? What the fuck? Hier begrijp ik helemaal niks van. Trouwens, Koos, aangezien je niet zo hype was van GTA, wat vond je van de trailer? De trailer ziet er fantastisch uit. Echt, maar ik had ook niet getwijfeld of de game er überhaupt fantastisch uit zou zien. Ik bedoel, check Red Dead Redemption 2. Als het eruit ziet als Red Dead Redemption 2, dan was het al fantastisch. Het ziet er beter uit dan Red Dead Redemption 2. Ik ben alleen bang dat de gameplay exact hetzelfde gaat blijven als GTA 5. Maar laat ze mij verrassen. Hopefully for no reason we need to be concerned about. We gaan meemaken. Voltaire. I want to remind the research team that Voltaire is a highly proprietary supercomputer that is currently being contracted exclusively for the use in Project Prism. It is not meant for your own personal projects. Yes, it's amusing to see just how many decimal points of pi it can calculate, how many bits of encryption it can brute force, or whether you can simulate table tennis with a perfect aerodynamic simulation, but there will be time for that later. For now, I need everyone concentrating on hitting our deadline. We're developing an exciting new aerospace technology with our partner and client. This should be more than enough to keep anyone from being bored. Project Prism launch. We're happy to announce that the first test launch of Project Prism will be held today. I would like everyone to suit up and join us at the roof 9 EDT? Wat is EDT? Ik heb geen idee. 9 EDT. A reminder to please sync all watches from Eastern Daylight Time. Makes sense. Ik dacht omdat we op de fucking maan waren dat we andere tijden hadden. Our partner will also be on radio for the launch. We'll be recording the event, so be on your best behavior. Oké. Als het maar beter is dan GTA 4 doet. GTA 4 is een meesterwerk, man. Ja, en Vice City is wel heel nice. Vice City is wel mijn favoriete plek. Moet ik je ook heel eerlijk bekennen, hoor. Ik ben heel benieuwd wat we gaan aantreffen, jongens. Nu hier eerst naar boven.
zou ik wel kunnen stellen dat hij een mad boy is. Zoals hij zelf al mooi wist te omschrijven. Engine spin-up time almost complete. Total time 5 minutes 22 seconds. Right on schedule. How are the helium-3 valves holding, Nova? We double-checked the leakage concerns this morning before the launch. All signs green. Any changes to the calculation sequence from Voltaire? No changes since we uploaded the last figures yesterday. It's a clean shot from here to Jupiter. One day the computer will be on board the spaceship. Just imagine that. One miracle of science at a time, Canaveral. Some of the earliest space flights were likely coordinated from here. 2, 1. Strange to be standing on such a unique bit of history. Canaveral, are you reading? All clear, Nova. Indicators look good. The ship should be cruising Jupiter's orbit right now. Visual confirmation will be possible in 32 minutes. Afraid the speed of light is on the slow side these days. How does it feel to break the laws of physics, Canaveral? We're all pretty excited down here in NASA, I won't lie. Excited Hebben ze enough de deuren geopend naar de Starborn, denk je? Not in a million years, Nova. Oké, go to NASA. Wat is dat een basis? Nee, het is op aarde dan, denk ik. Het is niet alsof we ergens anders naartoe moeten, hè? Ja, aarde. Volgens mij. Yup, NASA Launch Tower. Oké, terug naar het schip dan. Ik heb een jetpack die kleine puffjes doet. Zoals je wel kunt zien. Ik ben reus benieuwd wat we gaan aantreffen. Voor mijn gevoel schuren we echt heel dicht tegen het einde aan, man. Wat ook weer een soort van bittersweet is. Ik wil enerzijds er nog niet klaar mee zijn, maar er zijn zoveel games die ik nog wil spelen. Stop shoot! Oh, dat ging heel erg per ongeluk. Laten we snel weggaan. Laten we heel snel weggaan. Oh my god, we raakten gewoon de Nova Galactic Star. Oké, bye bye. Daar zijn we, aarde. NASA Launch Tower.
Is dit de launch tower? Dat ziet er best wel sick uit. Maar het lijkt meer op Aquila. Exit ship. Oh mijn god, kijk dit. Hoe blijft dit nog zo mooi 4 overeind staan, terwijl voor de rest echt helemaal niks meer te vinden is op onze planeet. Echt, de rest ziet er gewoon uit als de duinen bij Zandvoort, hoor. Dus komt dit door climate change? Volgens mij gaven ze wel een verklaring in-game zelf, maar ik weet niet meer precies wat het was. Climate change lijkt me het meest voor de hand liggend. Find a way inside. Oké. Kijk dat schip, joh. Wat een lijp fucking schip. Gewoon naast de duinen van Zandvoort. Nou, dan ben ik bij je in de buurt, zoals je kan zien. No direct path seen. Zullen we ergens bij de jet moeten beginnen, of? To think that towers like this were once absolutely essential to ensuring our survival. Yep. And now here they are, buried and forgotten. That's true. Het is een beetje buried. Klein beetje. Oké, maar daar moeten we dus zien te komen. Oké, nu heb ik wel een jetpack die ons een beetje kan helpen. Maar perhaps an elevator will allow us to access what lies beneath all this dust. ja, precies. Dat dacht ik dus ook. Maar moeten we die wel kunnen vinden. Pakte in ieder geval die power cell. Want wellicht moeten we voor stroom gaan zorgen. Voor de lift. Al weet ik niet of je er ook zonder lift kan komen, hoor. Ik zou verwachten dat dit toch wel moet kunnen. We can never know whether lives were lost because this ship was launched, but it was built for a reason. Pritchard, dankjewel voor die follow. Thanks, man. Oeh, hij viel bijna naar beneden. Het lijkt erop alsof we al op de juiste hoogte zitten. Alleen nog onze weg die kant op vinden. Niet vallen. Wauw, dat is op zich wel hoog. Hebben jullie ook wel eens dat je dat raar gevoel in je buik krijgt als je bij een game ergens naar beneden springt of naar beneden kijkt over een randje? Ik wel namelijk. Oké. De knop. Power required. Zie? Fucking knew it. Hier? Ja. Denk het wel. Kijk, die had ik dus beneden al opgepikt. Oh, er stonden hier ook gewoon nog 2. Er is niks aan de hand. Wat gaan we hier tegenkomen überhaupt? Whoever once used this room probably never could have imagined all that has happened since it was built. Nee, ik wou net zeggen. Launch procedures. Remember, the final vitals and suit seal checks are essential. Yes, we've come a long way as far as tolerances. Yes, the number of people cleared for launch is much higher than it used to be, but these people's lives are still in our hands. I know that there's rumors that the next launch is slated to be cancelled, but let's not have that be on us. Assume us it's go time every time. Your professionalism is what makes space travel just a little bit safer. And we can use every ounce we can get. Delivery from Mars. Dr. Judith Tatian.
The recent delivery from Mars is unsettling. I was expecting rock samples or maybe fossils of microbial life. Instead, Dr. Victor Isa comes with 2 members of the military. Everything they brought back is under wraps. What could a theoretical physicist need with a sample from Mars? Zouden ze de eerste weet die fucking shit, artefact hebben gevonden? Station log. Dr. Judith Tatien. I've been trying to cozy up to Dr. Isa, Victor, to see what is going on. His team has completely commandeered one of the labs with those 2 military handrefs, checking who comes in and out. I joked that maybe he found a little grey man and was doing an autopsy, and he grew very pale. 2 days later, he sends me a request asking for more information on my background in material science, metallurgical engineering. We have a meeting tomorrow. I think I'm being invited into the lab. Station log. Dr. Judith Tatien. I have never been so nervous since I defended my dissertation. 4 hours talking to Victor and his team about theoretical metals, atomic bonding, even a half-hour divergence into magnetism that Zie je, het gaat over de artefact. throw me off the trail of what we were actually talking about. Then I got to see the lab. I don't know how much I should say, but the periodic table just got thrown out the window. Gaan we nu naar dat lab of? It would seem there is more here to explore, shall we? Yes. NASA was very proud of all that it accomplished. I suppose they had a right to be. Wauw. Wat een lijp shit. United States. Apollo-raketten. History of spaceflight. Deze game is ook wel een liefdesbrief aan bijvoorbeeld de NASA, hoor. Dit is de lunar module. Nog gewoon een geschiedenislesje. As a partner with Nova Galactic, the creators of the Voltaire supercomputer, on an ambitious aerospace project to pull gravity itself. The result is the first spacecraft capable of faster than light travel. The first successful voyage saw astronauts reaching Jupiter in moments what would have been previously taken years. Light speed travel. En toen is alles off the rails gegaan natuurlijk. Living on other planets almost 100 years later. Small outposts of 5 or fewer scientific research teams eventually gave way to entire colony efforts on Mars or other orbiting bodies of our solar system. I just don't understand where these calculations came from. There's something wrong with the math? I think it's quite straightforward. That's not what I'm asking. We've had no success extracting even a sample of material from the object. No explanation for the gravitational effects. No motion graph to explain its harmonic frequencies. I can't Ja, dit gaat zeker over de artefact. Judith. But you had me building these prototype colliders for months. And now you want me to pump helium-3 into it based on this equation you've written on a goddamn napkin? I just need you to trust me. I have been trusting you. We keep slamming our heads against a brick wall, getting nothing. And you keep coming up with something new to try. Like, you know what's going to happen. Where are you getting your information, Victor? I'm sorry, Judith. Look, not here, okay? Somewhere off base. I'll tell you everything. Zou het een toekomstige feestje van zichzelf zijn? We're going to discuss
discover something important here. I promise. Find information about the prototype graph drive. Hier binnen dus ergens. Looks like early testing for planetary habitats. The looks on their faces if we could show them all that we have learned. This facility covers quite a range of disciplines, but I must not been kind to it. Waar kunnen we verder? Zie ik iets over het hoofd? Oh, daarboven. I see it. What the fuck gaan we aantreffen, man? Waar kan ik de power toevoegen dan? Dat gaat hem sowieso niet zijn. Ah, hier. Hebben we nu power, denk je? Yep. Oh, ik dacht heel even dat ik voetstappen zag. Een T-Rex of zo. But I made it all up. Deze ook weer power geven natuurlijk. Yep. Waar gaan we dat vinden? Hier moet zo'n ding in. Net hadden de twee gewoon naast ons liggen. Verdomme. Waarom heb ik die twee niet gepakt? Waarom heb ik die twee niet gepakt? Ah, hier. Gelukkig. We gaan wel ver en diep, man. Starborn aantreffen. Deze first. We are triumphant. Yeah, of course. Oké, so far so good. Hebben we weer power nodig? Ik ben bang van wel. Godsamme. Stomme dingetjes met de power de hele tijd. Nee, je mag niet te snel klaar zijn met deze game. Je moet even iedere keer een andere kamer inlopen om een knop om te schakelen. Nou, oké. Done it. Komt ie. Voor een abandoned fucking ingestort complex is het wel gek dat alles dicht is. Zou dat een reden hebben? Er is ook gewoon geen goede loot.
En ik weet niet waarom. Zou er niks spannends meer gaan gebeuren hier? Of, nou, we zijn er bijna. Of this facility is massive. I wonder how many knew how big it really was. Nou, weer een hekje die dicht is. Security procedures. Check all badges before allowing access. Yes, even the generals. I don't care how angry they get. These are direct orders from the secretary. Absolutely no phones or recording devices. All written materials, clipboards, notebooks are to be checked on exit from the labs. Confiscate anything with confidential information on it. Okay. Project log. Dr. Victor Isa. We turned on the prototype today. The gravitational field around it began to fold as we long suspected. Complete reversal of gravitational pull was observed on dozens of loose objects around the lab. I'm setting up a meeting with the directors to propose a larger. Dit is trouwens ook wat Bob Lazar zegt, hè? Die guy die zogenaamd in Area 51 heeft gewerkt. Die zegt ook dat alien ruimteschepen die zijn neergestort, dat die inderdaad gravity kunnen buigen. Engineering gravitational folds, pulling the far side of the solar system closer to us. It's all going to be possible. Project log. Dr. Judith Tatien. I watched the gravjet tests from the moon today. It was the first time we were able to talk to the team at Nova Galactic directly. So many things were under wraps before, but now everyone wants all the publicity they can get. I'm already seeing proposals for manufacturing androids of drives, expeditions to Alpha Centauri and beyond. It's also overwhelming and worrying. It could take years, decades, before we know what all these side effects of operating a grav drive can be. But en unintended consequences natuurlijk. Like a bunch of pioneers racing towards the edges of the frontier without knowing about the grizzly bears in the mountains. Oké, we moeten nog verder naar beneden. Oh, dit kan in dit geval ook gewoon. Nice. Oh shit. Zero G. The artifact, if it is here. We should not give up now. Waarom de fuck kunnen we hier zweven? Is dit zo'n grav drive? Bevroren arts in ieder geval. Had nog wel een hamburger bij zich, zag je dat? Please be careful whenever running power through the prototype. Secure all loose objects and have researchers empty pockets and remove jewelry watches. Remember that the core of the drive contains a specimen that is irreplaceable and all data is on the strictest clearance. Exercise all cautions with all research materials and ensure information does not leave the lab. I never actually got to visit your labs back when we were working on the grav drive projects. Seems like ancient history now. Only thing we're doing these days is launching weather satellites. Guess this is as good a retirement as any. Now, Project Demeter. You want our help manufacturing scanners to better track these new meteorological patterns we're seeing. Our guess is that the poles might be naturally shifting, causing some gravitational fluctuations that are throwing off our old models. Why do you need the scanning tolerances to be so small? What are you trying to find? I just want to be sure. It's not like we're doing much these days anyway. The glory days are over. Why not give ourselves a challenge before they write us off in the history books? As requested, the Aerophysics research team has done a full analysis of the data you provided us. The measurements of the Earth's magnetosphere shows clear signs of fluctuation and often in correlation to the periods of the frequent and large gravity wave spikes emanating from the moon. Daarom is aarde dus zo naar de kloten. These gravity waves seem to be affecting the magnetic shield provided by the Earth's inner core and may be affecting the core itself given the proximity to the source. The data indicates that the change rate is increasing exponentially. As our magnetosphere falters, its ability to protect us from the sun's solar wind falters
From the sun's solar wind falters. Beyond the devastating effects of the solar radiation, this will lead to something more dire. The sputtering or stripping away of our atmosphere. This has happened before to Mars. A planet studied since the earliest days of space to see in the Earth's possible future. We are afraid this future may be closer than we've ever thought imaginable. Some may view this data as normal. There have been historical fluctuations and polarity changes of the Earth's core, but this is orders of magnitude greater. We see echoes of previous generations' debate over global warming, and we want the science here to be clear. Like the waves in the ocean, these gravity waves rise and eventually crash into the shore, the Earth, with devastating consequences. Damn, een tweede playthrough. Nee, dit is geen tweede playthrough. Dit is nog steeds mijn eerste playthrough. Maar door alle andere games die ik moest gaan spelen, had ik deze nog niet uitgespeeld. I know what I'm seeing, Victor. The data coming back from these satellites is very clear. It's the grav drives. All those jumps from the moon. At this rate, Earth's atmosphere is going to start sputtering out into space. Can the drives be fixed? I'm working on some designs that should discreetly solve the problem, under the guise of an emergency update to the fueling pumps. We're talking about the end of Earth, and you're trying to be subtle about it. Judith, the last thing we need is people losing faith in grav drive technology. That might be our only option. To what? Are you seriously saying we should abandon Earth? The timeline is under 50 years. A blink of an eye for a planet. But more than enough time for a human exodus. And what do we tell people? We say it's an act of God. One that science has found a solution for. Time for humanity to take its place in the stars. You knew, didn't you? You lied to me. All this time. I dedicated my life to this discovery, Victor. And you knew we were going to kill off our planet? You haven't seen the future I've seen. There's an infinite expanse of promise out there. A meteor could hit Earth. A plague, another world war. Colonizing other galaxies secures humanity's future for all coming generations, across all time. At the expense of our home. Stop it, both of you. All that matters is building enough ships to get everyone off this planet. And we need to start now. I'll draft up a statement. We'll need to address the entire international community. I'm sorry, Judith. There isn't a planet in this universe that will be far enough away from you, Victor. We are never speaking again after this is over. Oké, dit waren allemaal berichten uit 2149. Dit is 11 jaar later. My name is Dr. Victor Isa. And if you're listening to this, then you probably already know the truth. I was young when I first headed the retrieval team of an odd gravitational anomaly on Mars. But I kept what really happened that day hidden from everyone except one other person. Even she didn't believe me at first. But I have no reason to lie to anyone now, so I hope you'll accept this confession, whoever you are. When I touched the anomaly, I experienced 12 days Dat hebben wij ook of gehad. time. I met myself. He told me everything that has since come true. The grav drive equations, the tests on Ik the zei moon, toch zijn toekomstige zelf. Earth's atmosphere sputtering away because of what we had done. But he also told me about a city thriving on a planet orbiting a distant star. Human culture, art, music, lifestyles evolving and shining brightly across all of space. What price would I be willing to pay for that future? Maybe you don't believe me. Maybe Judith was right and I'm just a coward who wants to believe his mistakes were justified. But everyone has forgotten about the real origins of the grav drive, this artifact from Mars. I hope you make better use of it than I did. It is all connected. The artifacts, grav drives, our very existence.
het via boven. Nee, dan hoeven we hier niet te zijn. Dat kan dus niet meer. Maar dit kan wel. Ik moet wel gewoon klimmen. Oké, hier kwam je eerst vandaan. Dat doen we door deze. Nee, ook niet. Hier zijn we volgens mij al eens eerder geweest. Oké, nu moet het toch hier. Ja, ik wou net zeggen. Hier, bam! De artefact. Is het de laatste? Constellation, we've arrived on the surface of Earth. We need to discuss what you found. And it looks like other Starborn got here before us. So, you might have company. Oké, dit wordt knokken. Ik weet überhaupt niet meer hoe ik hier wegkom, joh. Oh, via deze kant, dat was het. Wat zijn die quantum essences? Ik heb nog steeds geen idee wat je daarmee kan. Kijk, wat ze verdwijnen als je ze doodschiet. Oké, we moeten hier omhoog. Er waren echt alles mis was daar. Hey! Oh my god, ik dacht dat we al gereload waren. Oef. Kut is, ze laten geen bullets vallen, dus ik vlieg nu wel heel hard door mijn bullets. Which fucking sucks. Oh my god, weer power required. Oh my god, en daar hebben we ook weer zo'n ding voor nodig. Oh, die ligt gelukkig hier. Oef. Nou, het was een hele weg naar beneden voordat we überhaupt ergens uitkwamen. Dit hoef ik allemaal niet. Ik wil vooral bullets, jongens. Bullets. Voor die krakaka. Hoe komen we hieruit? Oh. Even kijken hoor. Die. En dan hebben we er nog 3 over. Dat is denk ik deze. Nee. Oké, nog eentje dan. Maar dat is helemaal niet een ding, eentje. Of was ik gewoon schil bezig? Volgens mij wel. Hope you can succeed at that before we are discovered. Ik heb geen idee waar we naartoe moeten, schat. Daar ben ik ook gewoon heel eerlijk in. Kijk, hier zijn we wel geweest. Dus was die deur gewoon dicht gegaan, denk je?
weet niet meer. Niet gewoon van de 4 fast travelen naar onze... Oké, cuttable wall. Nee, schip. Dus ze zijn starborn, maar ze zijn niet per se heel slim, hè? Kerel, dit is zo'n fucking doolhof. Ik heb echt werkelijk waar geen idee. Komen volgens mij wel... Ja, kom dichterbij. Kom dichterbij. Kijk. Top, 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 top. Heel benieuwd wat er buiten gaan aantreffen vooral. Zit die lift? Ja. Maar hoe kom je niet door de game na 40 uur? Na 40 uur kan je hem al lang uitgespeeld hebben, hoor. Volgens mij... kan je er 30 uur over doen of zo? Volgens mij zelfs korter. Volgens mij 25 uur. Do you understand now why I asked you to come here? The artifacts unlocked the secret of interstellar travel. At the cost of Earth. An easy trade, honestly. Why have one world when you can have all the settled systems? Sacrificing Earth wasn't worth having grav drives. Nee, dat is het zeker. I agree. Every grav drive in the settled systems was built on technology that came from an artifact that was discovered on Mars. But these early drives shook the gravity field surrounding Earth. Eventually, the atmosphere started to slowly sputter away into space. That is why Earth is uninhabitable. The artifact gave the scientists a greater understanding of time and space, but not the wisdom to see where that would lead. The settled systems wouldn't exist without the artifacts, in other words. We owe what happened here in NASA a great debt. Don't you see? The power of the artifact forced humanity to the stars. It did. They didn't get to make a choice. How many would have chosen Earth? What gave Victor Isa Victor didn't know, right? to choose for them? You see the hypocrisy in what the emissary is saying, right? They don't want to rob people of their free will, but then they steal the artifacts for themselves. In the wrong hands, the power of the artifacts can make anyone a tyrant. That is why we watch over them. The only thing you are watching out for is yourself. Ik ga denk ik toch met hem mee, man. You're both wrong. It's time someone other than the Starborn made a decision. Don't be a fool. The emissary and I may have our differences, but you do not want to give us a common enemy. For once, he is right. Don't do this. We can collect the final pieces together. Wat ga ik kiezen? Ik vind ze allebei kut namelijk. Well, look at that. The emissary just became my new best friend. You've made your choice.
When you're ready, the hunter and I will be at the buried temple. That's where we'll settle things. Meaning, we'll kill you. But hey, at least we'll wait. The final round doesn't start until there's only one artifact left to gather. And if I'm not mistaken, Constellation has 1 or 2 to go. Ik dacht dat ik ze allemaal had hoor. Daar gaan ze. Fuck is mijn schip? There it is. To be taking off immediately, or are there other matters? Ik ben het allebei met allebei niet eens. Ze dragen allebei goede punten aan. Maar ik kan me geen van beide 100% vinden. Dus vandaar dat ik hiervoor kies. Final glimpses. And tell them what I've learned about the Unity. I need to gather any remaining artifacts that the Constellation has uncovered. Maar ik heb niks meer over. Dus we gaan naar Final glimpses. Net alsof er een soort R2-D2 achterop zit. Heel sick. This is UC security. Prepare to be scanned for contraband. All right, we're done. The Lodge. Zij komt altijd hier uit de bosjes lopen. Wat de fuck is ze daar aan het doen? We're fortunate that Walter has used his considerable funds to maintain the lodge, are we not? Yes, we are. Hey, I've been talking with the others, and I'd like to get everyone together. To say goodbye. You know. To Sam. He's not dead. Thank you. It wouldn't be the same without you there. I'll have everything set up in a few days. Hij is niet eens dood. Ik ben de multiverse versie van hem tegengekomen. Mateo told us about your pilgrim's voyage. You found it, didn't you? The meaning of unity. Yep. It's the center of a multiverse. We're building the way to it. Sam is alive, a version of him from another universe. What? It can't be. Our colleague is alive in some alternate dimension? Am I hearing this right? Yes. Let's take a step back. This is everything we've been building towards, and the implications are a lot to take in. Could you explain the part about multiple universes one more time for everyone? Yes, I wouldn't mind a little more detail. Spizen. Dankjewel voor die follow. Welkom bij de stream. I met a version of Sam. He told me the Unity creates a starborn and they can cross universes. Trust me, there's multiple universes. The Unity is how we get to them. It makes you starborn. And that's why the Starborn want the artifacts so desperately. They're the keys to unlocking the infinite. I don't even want to think about the physiological changes you'd need to travel between universes. Plus what it would do to the mind? Enlightenment? Or oblivion? Like the hunter?
You have the opportunity to reach the closest thing to your god that might exist. And you're second-guessing it? One doesn't approach the afterlife without some trepidation. A new life. The powers of the Starborn. This is our mission, to go into the unknown. Precies dat. You're right. We have to see the unity for ourselves. Yes. I know this has been a lot for everyone to take in, but we finally have answers. Let's make the best of them. Yes. Not to make a sharp turn in a grand tale, but I got the eye fixed up. Bruised, but still blinking. Let me know when you're ready to follow up on what it's seen. These last glimpses from the eye are from the farthest fringes of known space. Could be the only remaining pieces outside the ends of the Starborn. I'll follow up on them. Catch a smile out there. I'll try. You need a ship with a graph jump range of 21 light years to reach your destination. Graph jump range is influenced by the ship's graph drive, the ship's mass en your astrodynamic skill. Oké. Gelukkig heb ik 3 dingetjes. Astrodynamics. Dat is hier toch ergens? Waar kan ik die vinden? Weet iemand dat? Top speed, daar hebben we echt niks aan. Boost piloting. Ik hoop niet dat het een C-class ship is. Voor Astrodyn. Ah, hier het is. Maar er is een rank 3, moeten we dus eerst hebben. Make 15 graph jumps, dat kan wel. Dat staat niet zoveel voor. Moeten we er echt nog 2 doen? Nee. Oké, maar die zijn dus heel ver. Even kijken. Noah's putting a memorial service together. Oké, dat is niet. Should check and see if he's located any more temples. Hij staat hier, dus laten we dat gelijk doen. There's that empty feeling again. Home's got a sanctity. Hard to fix once it's broken. Found one. Easy as a needle in the stack. Hope those powers you're getting to overinflate you. Van de PC. I know, dat was toch al een tijdje geleden bekendgemaakt? Ik heb er ook zin in, man. Acquire the power and in them too. Oké. Daar zit er dus nog eentje. Kunnen we niet gewoon gelijk fast travelen naar ons schip? Maybe? Ja, nee, hij komt. Volgens mij begin volgend jaar. Weet ik niet 100% zeker. I will never grow weary of seeing places like this. Een beetje jaloers op je 4090, man. Ik wil ook zo graag upgraden, maar ik heb echt al veel te veel geld uitgegeven.
Ik hoop dat we met een B-class ship zo'n grav drive kunnen kopen. Dus komen we wel een beetje in de problemen. Kijken. Klik, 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 klik. Volgens mij op Indum 3 was er toch ook iets? Zoiets zag je staan. Oh, goed. Shit, hij laat zich zo langzaam. Dat is echt verschrikkelijk. Down. Dat duurde eventjes. Gelijk even looten. Nou, cargo hold vol. Ja, dat houdt op, hè. Scanner anomaly. Nou, over het algemeen zijn deze shit, is deze shit niet heel erg moeilijk. Goed opletten, dan kunnen we meestal de tempel wel direct zien. Let us see what wonders of life this planet hosts. Die kant. Zou dat hem zijn? Dat is een ander. Ik denk dat dat hem is. Ik denk dat we hem hebben gevonden. Ja, malle flappie, alles lekker joh. Speel je deze nu op PC of Xbox? Ik speel ze in principe op allebei. Maar nu tijdens deze stream op PC. Ja man, bij mij gaat alles lekker, dus maar ja. Kijk, dat is 300 meter. En dan moeten we er nog 2 doen, dus kennelijk. Vast, joh. Nou, hier is hij. Ik hoop echt dat we die grav drive kunnen installeren, man. Can you imagine how long this has been here?
PC er wel echt beter uitzien. Xbox is grafisch wel echt minder. Ik moet zeggen, ik zie niet zo heel veel verschil tussen de PC en de Xbox versie. Behalve de framerate natuurlijk. Die is echt veel beter. Maar voor de rest, ik zie niet zo heel veel verschil, man. Eindelijk nieuws over GTA. Ja, dat je nog alsnog 2 jaar mag wachten. En als je PC hebt... 3, 4, 5? Hoe lang zou je moeten wachten, denk je? Oh god, oh god. Waar de fuck is hier de ingang? Waarom kan ik die niet vinden? Wat hier tussendoor zijn. Nee, ook niet. Hè? Hier tussen. Yes. PC zal nu wel 2026 zijn. Ja, daarom. Dat is nog aardig wat jaartjes wachten, hoor. Maar het ziet er echt prachtig uit. Het ziet er echt prachtig uit. Maar het ding is wel met Xbox. Het is maar 30 fps. Maar zelfs bij die 30 fps zijn er nog frame drops. Dus dat is wel een beetje kut. Kom sneller. Oh mijn god. Ik ga ze allemaal niet redden. Weet ook niet. Zie? Hoe is het gewoon niet snel genoeg? Wat een kutzooi. Klopt hij niet? Ja. Ja, zal ook wel voor de normale PlayStation 5 uitkomen met 25. Ja, ik begreep dat ook niet, malle flapje. Oh, wat hoor. Boris HTM-nummer. Dat werd gebruikt voor die trailer. Ik vond het fucking vet. Hier, daar is hij weer. De hele tijd de Quantum Essence gegamed, maar ik heb geen idee wat je daarmee kan. Boris het niet een vet nummer vond die in de trailer werd gebruikt. Boris haat het nummer wat werd gebruikt. Ik vond het juist vet. Drie plekken heeft hij aangemerkt.
Obtain the ship with the 21 light year graph jump range. Ja, misschien moet ik eerst naar CN om te kijken of ik mijn shit kan upgraden. Maar hier kunnen we dus wel komen. Kijk, als we hier... Kijk, designation Freya. Nee. Hij kiest het verkeerde. Deze, ja. Jump. Zeker. Zeker een Starfield. Freya, waar ben je Freya? Daar. Zou die dan nu wel kunnen? Nee. Nee, we hebben echt een 21 light year graph ship nodig. Dat is wel scheid, want daar heb ik echt niks in geïnvesteerd sinds het begin van de game. Dus ik hoop niet dat het te lang gaat duren. En dan zouden we het voor vandaag wel even voorzien. Cheyenne, let's fucking go. Het zit er gewoon een goede vibe neer, maar daar is Rockstar altijd wel een paradepaardje in. Approaching ship, you've entered Freestar Collective Space. Maintain your current course while we scan for contraband. You're good to go. Have a Thank you. Duurt lang. En we gaan meemaken. Hier kan ik mijn ship upgraden, dus of het gaat lukken of we hebben gewoon dikke fucking vette pech. Got anything you need to offload? Hey, what can I do for you? Like to view and modify my ships. Oké, het is een A-reactor, ship builder. Nee, we gaan upgrade ship. Oké, wat moet ik als eerste upgraden om die fucking shit te krijgen? Is het de reactor? Het is allemaal een A-reactor. Dus dat kan helemaal niet eens. Maar dit zuigt dus, want ik heb geen idee wat de fuck hier nou het probleem is. Even kijken, reactor. Hebben we een B-klasse reactor? Nee, het is allemaal A. Grav drive er überhaupt dan? Light year moet die zijn. Hoe kan ik dit zien? Wat zijn maximale fucking shit is? Nou, ik heb nog steeds geen idee of dit genoeg is.
Thrust max power. Oh, class C, B. Maar hoe weet ik wat genoeg is? Gewoon de duurste pakken, denk je? Nee. Het is niet genoeg. Kan je een ship kopen of ja. I'm sure you can find something you like. Oh, dit is een 29 light year jump. Zou genoeg moeten zijn. Deze kunnen allemaal tyfus ver. Het is meer... hoe duur is deze? Hoeveel light year moest het nou ook weer zijn? 21, hè? Want deze kan ik vliegen in principe. De rest is allemaal C. Dit is B. Oh. 220.000. Ik heb 35.000. Oké, dat is fijn. Ja, het zijn sikke schepen, maar... Deze is genoeg cargo capacity in ieder geval. Misschien ga ik voor de Venture 2. De Venture 2 is er wel eentje die... Het moet minimaal 21 zijn, toch? Deze is ook wel sick. $179.000. Ik denk dat we voor deze gaan, man. Ik denk dat we... Ja, we gaan voor deze. Oké, no problem. Moeten we wel even upgraden. Homeship nu, oké. Kijk. Weapon 0. Wat was dit? Een pulse laser. Range, firing range. Pulse laser, pulse laser, pulse laser. Turret? Wat doet het? Wat is het verschil dan? Fuck it, we gaan voor deze. Autocannon. Nu is de autocannon die we kunnen vinden. Ik hou hem namelijk even dichterbij wat die uiteindelijk was. Zit er een goeie? Nou, er zit alle prima op kennelijk. Missile launcher. Toch lijkt deze ook wel vrij aardig te zijn al, hoor. Ja. Nope, hebben we niet nodig. Hebben we ook niet nodig. Ook niet nodig. Cool, dan zijn we er. My new ship, baby. Boy, is she beautiful. Ik weet alleen niet hoe ik er binnenkom. Ah, 4 keer.
You where we left it? Wordt storage gedeeld tussen verschillende schepen? Weet iemand dat? Ik heb eigenlijk alles gedaan met één schip namelijk. Vrijwel alles. Oké, er moeten wel veel deuren door om überhaupt bij de cockpit te komen. Ik weet nou niet of dat een flex is of dat het best wel strontvervelend is. De console ziet er fantastisch uit. Alleen niet dat we daar fucking ver aan tegenkomen. Behalve het feit dat misschien de pirates daar ook niet kunnen komen. Yo, spreek je over 9 minuten, man. Laat me weten of we hebben gewonnen. Is deze shit. Huh? Wacht even, ben ik nou iets heel anders aan het doen? What the fuck is dit? Oké, nee, dat klopt wel. Oké, gelukkig. We moeten gewoon echt daar naartoe. That's the research station. Wow, kijk die beesten. Do you see anything useful? What's up, Blum? You back? Ik denk dat we wel via deze rots omhoog moeten gaan. Jawel. Nou, verkennen niet per se. We hebben net een nieuw schip gekocht met een 21 Lightyear Grav Drive. En nu kunnen we op plekken komen waar we nog niet eerder zijn geweest, omdat we de laatste stukken van de artefact moeten hebben. Om een portal te openen naar parallele universa. En we moeten 1.21 gigawatts zien op te wekken.
om dat voor elkaar te krijgen. Research station. You speaking. What is your business here? Stress signal. Constellation. The explorers? Yes. One moment. We don't usually take visitors, but the director's willing to make an exception. For security, I'm going to have to ask your friend to wait out there. Once inside, stay with me and don't make any sudden moves. I'll get the door. Welcome to Nishina. Gekke shit. Step forward. Scan is... Weet je wat? We gaan hem toch niet meer vanavond uitspelen. Dat gaat echt niet meer lukken. Ik denk dat dit een mooi moment is waarbij we de stream kunnen afsluiten na bijna 4 uur. En dan hebben we nog, denk ik, weet ik niet 100% zeker, maar dan denk ik dat we nog 1 stream nodig hebben om Starfield uit te spelen. Ik heb er ontzettend veel zin in en ik hoop jij ook. En ik denk dat we het dan hierbij moeten laten, want we hebben nog 2 grote missies voor mijn gevoel. En that's about it. Ik kan ernaast zitten, maar ik begin ook behoorlijk wat honger te krijgen. En het is al 8 uur in de avond, dus we moeten absoluut nog even gaan eten. En dat wil ik niet pas om 10 uur of 11 uur gaan doen. Nog een feestje in Moord? Nee. Ik ga gewoon een feestje hier op de bank. Met pulled chicken. Ik ga broodjes pulled chicken maken. Heel erg veel zin in. Echt lekker. Of de oude move? Nee, zeker niet meer. Tegenwoordig alleen maar Moord in plaats van move hoor. Hey, maar mensen. Zowel YouTube als Twitch. Jullie zijn basisvak. Ik wil jullie van harte bedanken voor het meebeleven van mijn interplanetaire avonturen hier in Starfield. En morgen zijn we weer live. Morgen zijn we live met een Destiny 2 stream waarin we de nieuwe dungeon gaan checken van Season of the Wish. Maar daarbij heb ik ook nog eens een heleboel exclusieve emblem codes die ik ga weggeven. En 3 dikke fucking giveaways. 3 dikke fucking giveaways. 3 tiers aan giveaways ook. Die moeten unlocked worden. Ik ga vanavond nog in Discord gooien hoe dat werkt. En dan hoop ik jou morgenavond daarbij ook te zien. Dus morgenavond vanaf 7 uur Destiny 2. Zorg dat je erbij bent. En we spreken elkaar later. Thanks voor het kijken. Love y'all. Bye.